zeggen dat we gelijk zijn binnen Nederland. Dan zitten we wel op grote afstand uit elkaar, maar dan moeten we ook de mensen daar behandelen zoals we de mensen hier verleden. Want als je de wereldkaart erbij pakt, met het doel om de wereld in een soort voor de hand liggende statelijke verbanden in te delen, dan is het inderdaad heel bijzonder om te zien dat er 8.000-9.000 kilometer uit elkaar gebieden zijn waar mensen wonen die behoren tot één koninkrijk, die zo ver uit elkaar liggen en die toch een gedeelde geschiedenis hebben. Zelfs ook nog bovenwinds en benedenwinds verspreid. Zoiets verzin je niet. Dat is ontstaan en dat is ontstaan op basis van geschiedenis die we met elkaar hebben. En je kunt die constellatie alleen maar ook vanuit die geschiedenis begrijpen. Het is een geschiedenis die ons bij elkaar bracht. En die helaas ook inktzwarte bladzijden kent. En dat verleden moeten wij hier onder ogen zien. Tegelijkertijd moet dat verleden geen staande weg zijn voor de dingen die we samen willen gaan doen in de toekomst. Moeten we vooral ook vooruitkijken naar de gezamenlijke kansen die we hebben. En die lange geschiedenis van kolonialisme, die brengt een dure plicht met zich mee. Een lotsverbondenheid, een verantwoordelijkheid en een plicht richting de mensen die voor zichzelf, hun kinderen en het eiland waar ze wonen het beste willen. En ik hecht er hier aan om ook te benadrukken dat die koloniale bladzijde in onze geschiedenis niet pas in 2010 is omgeslagen. Dat gebeurde veel eerder, in de jaren na de Tweede Wereldoorlog. Want toen kwam er een staatsrechtelijk resultaat in de vorm van het statuut van het Koninkrijk der Nederlanden, wat betekende dat het decolonisatieproces vrijwel was afgerond. Juridisch. Niet sociaal en emotioneel. Want het heeft nog jaren geduurd voordat er een soort van emancipatiebeweging op gang kwam die wist af te rekenen met de naweeën van de koloniale periode en ervoor zorgde dat de vruchten van het burgerschap aan alle inwoners van de Caribische eilanden toevielen. En 10-10-10, het is vaker gezegd, is een heel markant moment in de geschiedenis, is ook een belangrijke gebeurtenis geweest op het pad van zelfbeschikking van de eilanden. Want het opheffen van de Nederlandse Antillen heeft een enorme weerslag gehad op de relatie van de eilanden met Nederland. Na onderhandelingen zijn Bonaire, Stesia en Saba toegetreden tot het land Nederland. En Curaçao en Sint Maarten kozen voor autonomie. Iets wat Aruba al sinds 1986 had verworven. En deze autonome status is niet alleen een verworvenheid tegen de achtergrond van een koloniaal verleden. Het heeft iedereen de afgelopen jaren doen inzien dat deze ook vragen oproept over de verantwoordelijkheden binnen het Koninkrijk. Wie is nu waarvoor verantwoordelijk en op aanspreekbaar? Autonomie is een mooi woord op papier, maar wat heb je eraan als je het niet in de praktijk kunt dragen? Voorzitter, ik ben zelf niet van de school, laten we ze de centen geven en dan zoeken ze het zelf maar uit. Ik wil vanuit oprechte betrokkenheid iets betekenen voor de mensen die wonen in Nederland en de Caribische landen. De autonomie duurzaam en toekomstbestendig maken en de mensen een betere toekomst bieden. Dat is waar we het allemaal voor zouden moeten doen. En ik blijf strijden voor die verbetering. Dat zijn we verplicht aan de mensen op de eilanden die zich nu niet of onvoldoende gehoord voelen. Maar dat gaat niet vanzelf. We zijn het overigens ook verplicht aan de Nederlandse inwoners, de mensen die de belasting betalen. Die erop moeten kunnen vertrouwen dat de goede dingen gedaan worden met hun geld. En laat ik heel eerlijk zijn, nu we meer dan ooit op elkaar zijn aangewezen, ik zei het zojuist al, komt het ongemak in die verhoudingen des te meer naar boven. Af en toe schuurt en piept het. En dat uit zich in discussies over autonomie en zelfbestuur. En laat ik er geen misverstand over bestaan. Het is uiteraard goed dat we het gesprek daarover blijven voeren. Over die verhoudingen binnen het Koninkrijk. En daar is altijd ruimte voor. En de motie van Raak, die indertijd door de Kamer hier is aangenomen, biedt daar volgens mij een prima basis voor. Mevrouw de Vries vroeg hoe die motie nu wordt uitgevoerd. En ook de motie Bosman die in het verlengde daarvan ligt. Ik heb de Kamer eerder bericht dat ik de motie van Raak samen met de landsregeringen wil gaan uitvoeren. En daar ook een ambtelijke werkgroep voor heb ingesteld. Die instelling van die werkgroep heeft langer geduurd dan wij gehoopt hadden. En de reden daarvoor is dat midden in die coronacrisis dit niet bovenaan het lijstje stond, ook niet van de landen. Omdat het capaciteit vraagt. Het vraagt debatten in de parlementen over wat die status in het statuut nu is en wat autonomie nu inhoudt. We gaan dat organiseren binnen het bestaande ambtelijk wetgevingsoverleg Koninkrijksrelaties en binnenkort zal dat bijeenkomen op Bonaire.
En daar zullen zowel de Nederlandse delegatieleden als de delegatieleden uit Aruba, Curaçao en Sint Maarten thema's aandragen die in hun ogen nadere invulling verdienen of althans die daar zouden moeten worden besproken. Ik wil op die thema's niet vooruitlopen. Ik wil het proces zijn gang laten gaan. Ik zal uw Kamer uiteraard over de voortgang daarvan informeren. En roep de Kamer ook op om vanuit haar eigen verantwoordelijkheid dat debat mee te voeren. Tegelijkertijd, en dat heb ik de afgelopen jaren ook ervaren, u kent mij als iemand die over het algemeen van zijn hart geen moordkuil maakt, heb ik ook gezien dat in die situaties waarin het af en toe schuurde en piepte in die verhoudingen, dat dan ook beschuldigingen werden geuit over discriminatie, paternalisme en neocolonialisme. En ik zeg het hier nog een keer, daar is in de ogen van de Nederlandse regering op geen enkele wijze sprake van. We kunnen natuurlijk van mening verschillen over zaken die spelen, maar de situatie in de landen met name is financieel zo ernstig, wat ook het welzijn van de inwoners raakt, dat wij wel met elkaar het gesprek daarover moeten blijven voeren. En dat is ook op basis van het statuut wat in 1954 is vastgesteld, waarin koningin Wilhelmina krachtig verwoordde dat het gaat om steunend op eigen kracht, doch met de wil om elkander bij te staan. En ik denk dan bijvoorbeeld aan de geallieerde oorlogsinspanningen die vanuit Curaçao werden gevoed met brandstof, waardoor de geallieerde troepen in de Tweede Wereldoorlog ons konden bevrijden. Ik denk ook aan de hulp die kwam vanuit de landen, de eilanden, toen er in 1953 een grote watersnoodramp in Nederland was. En ook nu gaat het alleen lukken als we samen de schouders onderzetten. Want bij autonomie, dat geldt voor alle 4 landen, horen nu eenmaal rechten als plichten. Voorzitter, ik werd geraakt door de opmerking van mevrouw Simons die in haar inbreng refereerde aan de verzetstrijder Tula. Ik ben het heel graag met mevrouw Simons eens dat het verhaal van Tula over vrijheid en menselijkheid, het verdient veel beter verteld te worden. Überhaupt, de geschiedenis moet veel beter verteld worden om hem te kunnen begrijpen. En ik ken de strijd van Tula en ook zijn uiteindelijke vreselijke lot. Ik was in 2018 samen met de koning, koningin en de premier van Curaçao op de pier waar een plaquette werd onthuld voor deze held. En ik zag hoe de aanwezige mensen geraakt werden en wat het betekende dat Tula op deze wijze werd geëerd. En dat raakte mij ook, omdat ik houd van de mensen die opkomen voor anderen en het goede willen doen. Voorzitter, ik ga naar het volgende blokje. Er was eerst een vraag van mevrouw Wuiten, als ze los kan komen van haar telefoon. Het woord is aan haar. Dank voorzitter. Ben ik verstaanbaar? Ja? Dank voor de staatssecretaris en vooral vind ik wel een hele sterke inleiding waarmee u ook waarmee de... U moet even de microfoon op uzelf. Hoger? Ja, heel goed. Zo beter? Ja. Voorzitter, ik ben ontzettend bedankt. Dank voor de wijze woorden en mooie inleiding van de staatssecretaris over toch de gevoeligheid en de bijzondere geschiedenis van het Koninkrijk der Nederlanden rond de positie van de kolonies. Hij had het over de autonomie. En ik zou graag naar voren willen brengen dat het natuurlijk ook gaat om het aspect vrijheid, zoals hij ook later in de toelichting over Tula aangaf. Mijn vraag is dus, zeker omdat de staatssecretaris van Koninkrijksrelaties een coördinerende rol heeft, of hij kan reflecteren en vindt dat een staatssecretaris van Koninkrijksrelaties daar een bijzondere rol in zou hebben om met name aan dit gevoelige punt aandacht te besteden. Absoluut, voorzitter. Eerst en vooral, maar niet alleen, zou ik zeggen. Want het is een thema wat breed besproken zou moeten worden. En ik vind ook dat hier geen taboes zijn. Je moet dit ook gewoon kunnen bespreken. En mijn ervaring van de afgelopen jaren is ook dat dit onderwerp in allerlei facetten aan de orde kwam. En waar ik voor pleit, niet om alle conflicten om te zeggen we zijn het altijd eens. Want zo simpel is het natuurlijk niet. We zijn het soms gewoon niet met elkaar eens of hebben andere belangen. Maar dat we het debat niet beïnvloeden door dingen over elkaar te zeggen die niet getuigen van respect. Dat geldt voor de zijde van Nederland naar de landen en andersom. Omdat in een relatie, en het is door mevrouw Van den Berg en haar voorganger als eerder genoemd, een soort familie. We zijn familie binnen het Koninkrijk. Kun je conflicten hebben, maar die los je dan op een goede manier met elkaar op. En
Er is ook geen sprake van een tegenstelling, want er is niemand die zegt dat de landen niet autonoom mogen zijn. Want dat zijn ze namelijk. Alleen kunnen ze dat in de praktijk ook waarmaken. En mijn diepste wens zou zijn dat we erin slagen om binnen het Koninkrijk 4 landen te krijgen die niet alleen de jure, maar ook praktisch gezien autonoom zijn. Die dus niet afhankelijk van elkaar zijn. Want niemand wil ergens van afhankelijk zijn. We willen eigenlijk allemaal een positie hebben waarin we in volstrekte vrijheid, met respect voor internationaal recht, onze besluiten kunnen nemen. En de praktijk van vandaag is, mede door de crisis die ontstaan zijn, maar niet alleen dat, ook door zwakheden die natuurlijk al jaren daarvoor ontstaan zijn en die nu aan de oppervlakte kwamen, dat niet het geval is. Dank, voorzitter. Ik bedoel nog ietsje specifieker en dat heeft te maken met het koloniale verleden. Of de staatssecretaris dus van mening is dat als het gaat om die gevoeligheden, waar hij zelf ook inderdaad, die hij zelf ook toegaf, of daar een specifieke rol voor de staatssecretaris is weggelegd, zeker met de afgelopen 4 jaren ervaring op zak. Als hij het opnieuw zou doen, of als hij door zou gaan, is er dan iets anders waardoor dat aspect misschien door en vanuit de staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties meer aandacht zou kunnen krijgen. Dus dat aspect bedoel ik in een hele bijzondere zin. Ja, dan vraagt u mij om te reflecteren op mijn persoonlijke ervaringen. En zoals ik eerder al aangaf, ben ik heel onbevangen in deze portefeuille gestapt. En is deze portefeuille voor mij ook niet een portefeuille gebleven, maar is het eigenlijk een soort van reis geweest de afgelopen 4 jaar langs eilanden, gesprekken met mensen die mijn beeld en mijn ervaringen hebben verrijkt, maar die ook zeg maar meer kennis hebben opgeleverd over onze gemeenschappelijke geschiedenis. En dat is ook wat ik zojuist zei in antwoord op de vragen van mevrouw Simons. Dat als je weet waar je vandaan komt, als je weet wat je gemeenschappelijke geschiedenis is, hoe beladen die ook is, dat wel een basis is om te kunnen zeggen we gaan samen verder. En we werken samen naar die toekomst toe. Dus niet wegstoppen, niet vergeten, maar met respect degene waar je mee aan tafel zit bejegenen. En dat heb ik in ieder geval ervaren tijdens mijn bezoeken op de eilanden. Ja, en ik zal niet verhelen dat we ook inhoudelijke meningsverschillen hadden. Maar het begint ermee dat je elkaar als gelijkwaardig respecteert en zo het gesprek aangaat. En dat had ik nog niet zo scherp als nu. Ik weet niet of ik het anders zou hebben gedaan. Misschien met de kennis van nu. Maar met de kennis van toen zou ik denk ik hetzelfde hebben gedaan. En uiteindelijk gaat het er ook niet om of je alles weet en of je daardoor een soort ultiem en onberispelijk oordeel kunt vellen. Het gaat erom of je geïnteresseerd bent in die achtergronden van die ander. En dat zit hem in cultuur. Maar dat zit hem bijvoorbeeld ook in het feit dat 10 jaar autonomie van met name Curaçao en Sint Maarten natuurlijk niet maakt dat alles perfect is qua overheid. Dat kunnen we in Nederland nog niet eens zeggen. We hebben een veel langere traditie, maar ook bij ons gaan dingen niet goed. En je moet elkaar daarop kunnen aanspreken zonder dat dat meteen persoonlijk wordt. En die ervaring heb ik wel gehad en zou ik ook aan mijn opvolger willen meegeven. Dat zeg maar, vanuit dat gedachtegoed van verdiep je in degene met wie je om tafel zit, dat helpt om die verhoudingen om die ook te verbeteren. Maar zelfs in een IPCO zullen er af en toe dingen gezegd worden waar mensen niet met elkaar eens zijn, maar doe dat op een respectvolle manier. Mevrouw van den Burg. Dank u wel, voorzitter. Voorzitter, de staatssecretaris refereerde al aan de vele bijzondere uitkeringen die er zijn. En wij hadden gevraagd van hoe kunnen we nou de positie van de staatssecretaris in die coördinerende functie versterken. Ik begrijp dat hierna gekeken wordt door een werkgroep. Want we hebben natuurlijk zelfs het voorbeeld gezien op Sama dat men een eenmalige uitkering krijgt om iets aan afval te doen. En dan vervolgens de structurele kosten, dan moet Sama zelf dan meer zien op te lossen. Kan de staatssecretaris, voorzitter, misschien wat nader duiden wanneer we daar wat over kunnen verwachten en hoe dat wordt georganiseerd ook met de werkgroep? Nou ja, kijk, het belangrijkste is dat we erkennen dat dit iets is wat verbeterd moet worden. Dus ik zou niet te veel hypotheek willen leggen op die zaken die nu worden uitgewerkt. Maar we zijn het er allemaal over eens. En het rapport van de Rekenkamer heeft dat nog eens heel scherp naar voren gebracht. Dat met alle goede bedoelingen, dat heb ik ook gezegd, vanuit alle departementen, wat ik ook heel positief waardeer. En dat is de afgelopen jaren zeer intensief geweest, om allerlei redenen. Dat er wel een soort van wirwar aan regelingen is ontstaan, wat echt simpeler moet kunnen. Dat is ook gewoon de opdracht. Maak het simpeler. Kijk niet alleen naar incidenteel, maar vooral ook wat het structureel doet. Er werden ook voorbeelden genoemd in het debat van gisteren als het gaat om duurzaamheid. Waarbij je inderdaad, als je de goede investeringen doet, in je structurele kosten gewoon echt flink voordeel kunt behalen. Daar moet je over nadenken.
En ik vind sowieso, als je het hebt over bestuur van landen of van eilanden, dat je niet op de korte termijn moet denken, maar op de langere termijn. Anders kun je die begroting ook niet op een goede manier op orde brengen. Dus dan moeten wij ook zelf vanuit Nederland, zeker daar waar het gaat om de kleinschalige eilanden, ja, denk aan Saba, Sint-Eustatius, heel klein, ervoor zorgen dat we ontzorgen. En dat we zoveel als mogelijk via die vrije uitkering doen. Dat kan niet altijd, want ook in Nederland werken met specifieke uitkeringen. Dat is op zich helemaal geen probleem. Alleen de verhouding is een beetje uit het lood geslagen. En wat ik in mijn allereerste begrotingsdebat heb gezegd 4 jaar geleden, was dat ook hiervoor geldt, de eilanden die het goed voor elkaar hebben, zou je ook moeten belonen met meer ruimte. En dat doen we bijvoorbeeld nu ook bij Saba. Voorzitter, dat betekent ook dat in die werkgroep ook naar wordt gekeken hoe niet alleen naar de specifieke uitkeringen, en waar zouden we aan andere knoppen moeten zitten of het structureler moeten maken, maar ook hoe het ministerie of de staatssecretaris hierin betrokken wordt. Omdat ook een van de conclusies van de Rekenkamer was dat, nou ja, in de best case krijgt de staatssecretaris het te horen. En soms wordt hij zelfs nog misschien wel prettig verrast, maar in ieder geval is het een verrassing. Dus ja, hoe kunnen we dat structureel ook dat is een beetje het ongemak wat er ook is. Want op zich, een uitkering is op zich altijd positief. Vanuit het perspectief van wat ik ook behartig, namelijk de belangen van de eilanden. Maar het is waar wat u zegt, dat beeld is niet heel scherp. En je zou ook kunnen denken aan een systeem waarbij die coördinerende rol inhoudt dat alles via BZK uiteindelijk gaat. Met respect voor die ministeriële verantwoordelijkheid, maar wel dat er coördinatie en overzicht is. Daarmee voorkom je dublures en je voorkomt ook dat er gaten vallen op andere plekken. Dus als je het hebt over coördineren, dan begint het met een goede informatievoorziening. Dat is eigenlijk de essentie van het hele verhaal. Maar de vraag was, voorzitter, hoe kunnen wij als Kamer de staatssecretaris helpen om dat georganiseerd te krijgen? Want ten eerste is dat dus eigenlijk voor de hele coördinatie van belang. Maar het tweede is dat ook al die bijzondere uitkeringen leiden tot allemaal individuele administraties op de eilanden. Dus de administratieve last wordt er ook enorm hoog door. Ja. Nou, ik heb nooit het idee gehad dat de Kamer op dit punt voor mij een obstakel was. Integendeel, de Kamer heeft altijd wel gepleit de afgelopen jaren van versterkt die coördinerende rol. We hebben natuurlijk het IBO Raad van State traject nog lopen. Er is ook een nieuw kabinet om daar weer invulling aan te geven. Daar liggen natuurlijk allemaal stukken daar worden ook uitspraken over gedaan wat je daarmee zou kunnen doen. En ik denk dat je stap voor stap die positie wel zou kunnen en ook moeten versterken. En kijk, de Kamer zit er natuurlijk vooral in vanuit het idee van hoe kunnen we ervoor zorgen dat dat geld op de goede manier besteed wordt. Ja, dat is mijn doel overigens ook. Maar het is primair een organisatievraagstuk van de zijde van het kabinet. En het is aan een nieuw kabinet om dat verder met de ervaringen die we hebben opgedaan uit te werken. Mevrouw Simons. Dank u, voorzitter. Laat ik beginnen met de staatssecretaris te bedanken voor het delen van zijn inzichten en zijn visie op een aantal dingen die hier gisteren in debat gezegd zijn. En met name natuurlijk over die bijzondere en hier en daar ook bijzonder complexe relatie tussen de verschillende landen, de openbare lichamen, tussen al dat ons bindt als Koninkrijk. En ik ben zelf al heel lang niet op Curaçao geweest, veel te lang. Daar toch binnenkort met eigen ogen ook de plakken van Tula te kunnen gaan bekijken. Fijn dat de staatssecretaris het met mij eens is dat het een bijzondere geschiedenis is die veel meer waardering en kennis ook hier in Nederland verdient. De staatssecretaris die verwees in het eerste deel van zijn antwoord naar antwoorden die zijn gegeven op schriftelijke vragen. En daar wil ik het eigenlijk, als het mag, heel kort over hebben. Want een van de vragen die bijeen heeft ingeleverd ging over het al dan niet structureel maken van de voedselhulp die door het Rode Kruis is verzorgd. En in zijn beantwoording zegt de staatssecretaris dat het Rode Kruis daarmee gestopt is. Dat ook niet wil continueren en dat het nu aan de lichamen zelf is om dat wel te continueren. En ik proef daar toch een kleine discrepantie tussen zoals ik het heb begrepen en wat de staatssecretaris zegt. Dus ik vraag eigenlijk naar verheldering. Voor zover ik het begrijp is het niet zo dat het Rode Kruis die projecten niet wil voortzetten, maar zij kunnen dat natuurlijk niet doen vanuit een noodhulpscenario.
there's only so much you can do. Als noodhulp, dat moet op enig moment structureel onderbouwd worden. En nou heeft het Rode Kruis zo efficiënt gewerkt dat er nog een mooi bedrag van enkele miljoenen over is. En zij hebben ook het verzoek ingediend bij BZK om dat bedrag, ik meen dat dat om ongeveer 3,5 miljoen, ik meen ook dat het over gulden gaat, om toestemming te krijgen om dat geld om te zetten en zeg maar anders te allokeren, zodat het wel structurele hulp ten goede kan komen. En daar wil ik nou heel graag een antwoord op. Want zoals ik het begrijp is BZK hierin de partij die zegt, ja maar dat kan niet. Nou, laat ik allereerst zeggen dat ik heel blij ben dat wij met het Rode Kruis op deze wijze zaken hebben kunnen doen. Want er was een gigantische crisis. Tienduizenden gezinnen zaten in de problemen. Ik heb zelf tijdens een aantal van mijn bezoeken aan Curaçao en Aruba gezien waar die hulp dan terechtkomt. Dat was mensonterend, zou ik bijna willen zeggen. Dat waren mensen die zaten al in een kwetsbare positie, maar door de crisis totaal uitzichtloos. Dus het Rode Kruis heeft daar geweldig werk verricht. Overigens, samen met heel veel lokale NGO's, dat hadden we ook gevraagd. Benut nu die krachten die er zijn en die netwerken. En het Rode Kruis heeft dat gecoördineerd. Maar het Rode Kruis heeft bij ons aangegeven, ja, wij zijn een noodhulporganisatie. En een jaar na dato, dan is er misschien nog wel behoefte aan deze ondersteuning, maar kun je dat geen noodhulp meer noemen. Dus wat hebben we met de landen afgesproken? Hebben we ook tijdig aangekondigd dat wij 1 oktober zouden stoppen met de financiering van, in de vorm van giften van deze voedselpakketten. We hebben totaal 85 miljoen euro daaraan besteed in de afgelopen ruime jaar. En dat wij, mocht daar verdere ondersteuning nodig zijn, omdat als gevolg van het aantrekken van de economie en het weer binnenkomen van toeristen, zie je ook weer dat de behoefte aan noodhulp afneemt. Dan moeten de landen dat zelf financieren. En die financiering kan dan geregeld worden via de liquiditeitssteunpakketten die via de Nederlandse overheid beschikbaar worden gesteld tegen 0% rente. Dat is de afspraak die gemaakt is. Daar moet ik bij zeggen dat daar zijn op zich met de landen goede afspraken over gemaakt. Maar in de praktijk bleek het nog niet altijd even eenvoudig om bijvoorbeeld databestanden over te zetten. En de vouchersystemen die het Rode Kruis heeft toegepast, die heel succesvol waren, om dat gewoon door te zetten. Maar dat is ook aan de landen. We hebben gezegd dat is echt aan de landen hoe ze dat willen gaan invullen. En u kunt zich voorstellen, net zoals in Nederland, waarbij mensen die onder het bestaansminimum leven beroep kunnen doen op bijzondere bijstand, dat het ook aan de landen is. En dan kun je niet zeggen, die landen zijn allemaal gelijk, om op hun autonome wijze te bepalen hoe zij hulp verlenen aan mensen die daar behoefte aan hebben. Dus de noodhulpsituatie is nu beëindigd. De financiële bijdrage in de vorm van giften door Nederland is nu beëindigd. En uiteindelijk is het aan de landen om dit zelf op te pakken. En om een systeem te bedenken, en dat kan het bestaande systeem zijn, op basis waarvan ze die hulp willen voortzetten. Dat is in essentie wat er nu gebeurt. Dank voor de beantwoording. Nou is het wel zo dat uit de financiering die in eerste instantie als gift gealloceerd is voor die noodhulp, dat potje dus nog geld over heeft. En de vraag is eigenlijk heel simpel. Waarom kunnen we dat geld niet zodanig inzetten dat de landen het kunnen inzetten om dat potje van structurele hulp toe te voegen. Want ja, er wordt ook liquiditeitssteun gegeven, maar ja, elke euro telt natuurlijk. En de mensen die gebruik maken van deze speciale programma's zijn niet meteen de mensen die profiteren van het moment dat heel langzaam het toerisme weer een beetje aantrekt. Dus eigenlijk is de vraag, er is geld over. Dat heeft het Rode Kruis niet hoeven gebruiken. Per 1 oktober is de noodhulp gestopt. In dat potje zit nog geld. Kunnen we het niet mogelijk maken dat dat geld wat nog in dat potje zit gebruikt mag worden ter aanvulling van de structurele noden? Ja, we hadden zojuist al een discussie met de uitkering over incidenteel en structureel. Nu is 3 miljoen veel geld, maar structureel is natuurlijk helemaal niet veel geld als je het bekijkt wat er allemaal voor moet gebeuren. Maar het lijkt mij goed dat ik deze vraag van u in tweede termijn even heel specifiek beantwoord. Want u heeft een hele specifieke vraag gesteld over dit bedrag. En wat daar nog op dit moment van over is, dat weet ik zo niet uit mijn hoofd. Dan moet ik even nagaan. Dan wil ik alleen, voorzitter, ik heb geen vraag meer, maar dan wil ik alleen zeggen dat daar waar ik gulden zei, het echt heel goed euro zou kunnen zijn. Maar ik hoop niet dat dat tot problemen gaat leiden. Het scheelt maar 100%, maar voor de rest... We rekenen het zelf even snel om. Ja. Mevrouw Buiten. Dank, voorzitter. Inderdaad nog even op hetzelfde onderwerp. Maar, en dank ook voor collega dat ze dit onderwerp naar boven bracht.
Is het mogelijk, voorzitter, dat de staatssecretaris dat restant geld omzet naar een nieuwe opdracht, met name met betrekking tot rampenbestrijding, omdat wat dat betreft het duidelijk is dat rampen een steeds grotere invloed krijgen in de regio. En je dus ook ziet dat Rode Kruis lokaal en Nederland heel nadrukkelijk en veel meer met elkaar zouden moeten samenwerken. Dus is het mogelijk om een nieuwe opdracht te geven die zich met name toespitst op capaciteitsversterking, zodat je heel snel kunt accelereren op het moment dat er sprake is van rampen. Dus of dat ook kan worden meegenomen door de staatssecretaris die er in de tweede termijn op terugkomt. Dat zal ik zeker doen, voorzitter. Daarbij kan ik nu al zeggen dat als het gaat om rampen, dat we natuurlijk met Sint Maarten heel veel ervaring hebben, ook met het Internationaal Rode Kruis. Dat ik ook recent weer bijdrage heb geleverd aan apparatuur voor de brandweer op Sint Maarten om in geval van orkanen, dat is een incidentele uitkering, om goede dingen te kunnen doen. Maar ik zal uw vraag in de tweede termijn ook beantwoorden. Dan kom ik bij het tweede blokje, voorzitter. Ja, het klinkt een beetje oneerbiedig, maar het gaat over de armoede. En ik denk dat armoede een van de grootste uitdagingen is voor de Caribische delen van het Koninkrijk. Ik heb, zoals eerder gezegd, van dichtbij gezien wat mensen vaak op leeftijd, hele leven gewerkt. Ik kwam een schilder tegen, 71 jaar, die zei ik heb een hele leven gewerkt. En ik moet nu elke dag denken, kom ik de dag door, heb ik wel voldoende eten? En die man barst in tranen uit en die zei, ja, wat kunt u mij aan perspectief bieden? En zo zijn er heel veel mensen die gebruik hebben gemaakt van die voedselpakketten. En ja, u heeft dezelfde bezoek ook afgelegd, ongetwijfeld. En ik moet zeggen, dat zijn van die indrukken die je niet snel vergeet. En ik vind dat wij als politici hier, maar ook aan de andere kant van de oceaan, de dure plicht hebben om alles te doen wat in ons vermogen ligt om deze armoede te bestrijden. En om de ongelijkheid die er ook is te bestrijden. Want de ongelijkheid is enorm. En als je het hebt over solidariteit dan, en in een beschaafd land hoort er ook aandacht te zijn voor deze groepen. En we hebben dus in eerste instantie ingezet op die 85 miljoen noodhulp. We hebben een steun- en herstelpakket voor Caribisch Nederland gemaakt, vergelijkbaar zoals dat ook in Europees Nederland is. En we hebben ondernemers geholpen om de crisis door te komen. Maar dat is niet voldoende. Uiteindelijk het beste perspectief wat deze mensen kunnen hebben is dat er economische ontwikkeling komt. Dat er minder afhankelijkheid komt van het toerisme. Dat je beter klappen die er eventueel komen kunt opvangen. En dat het bestuur op orde komt. Dat de belastingen geïnd worden. Ik zal er zo nog iets over zeggen. Want het geld ligt soms op straat. Het wordt niet opgehaald. En vervolgens is er geen geld om onderwijs en zorg te financieren. En ik vind dat als een van de lessen zou moeten zijn, en opdrachten binnen het Koninkrijk, dat we elkaar daarop aanspreken, maar niet alleen dat we elkaar daarbij helpen om te voorkomen dat deze mensen in deze situatie komen. Als je je hele leven gewerkt hebt en je bent 71 en je bent gewoon in niet al te beste gezondheid en je zit in een hutje, want het was niet meer dan dat. En je vraagt je af, wie zorgt er voor mij of wie bekommert zich om mij? Dat verwacht je in eerste instantie niet binnen het Koninkrijk. Dat verwacht je in andere delen van de wereld, maar niet in het Koninkrijk. En ik vind dat wij dus daar met z'n allen een opdracht in hebben. De heer Kuzu, maar ook anderen hebben aandacht gevraagd voor het feit dat ook in Caribisch Nederland mensen geconfronteerd worden met hogere lasten en dat de inkomens na van hand achterblijven. Dat heeft voor een deel te maken natuurlijk met de kleinschaligheid van de eilanden, waardoor ze extra kwetsbaar zijn. Maar je ziet dat sinds 10-10-10 daar niet op volle kracht aan gewerkt is, laat ik het even zo zeggen. En dat heeft er ook toe geleid dat ik indertijd met staatssecretaris Van Ark naar de eilanden ben geweest en haar als eerst verantwoordelijke voor dit onderwerp heb laten zien wat er speelde. En ik heb al eens eerder gezegd, en ik zeg het hier nog een keer, complimenten voor haar, hoe ze dat heeft opgepakt en wat ze daarmee gedaan heeft. Want zij heeft ook in de diverse debatten in de Kamer, die natuurlijk daar continu mee bezig was, gezegd dat wij stap voor stap dat bestaansminimum beter willen maken. Dat sociaal minimum verhoogd wordt, dat inkomens omhoog gaan. En dat is belangrijk, want als dat perspectief er is voor mensen die niet kunnen werken en die wel in hun levensonderhoud moeten voorzien, dan zorg er ook voor dat die diepe armoede die u ook gezien heeft toen u met het IPCO op bezoek was, dat die kan gaan verdwijnen. Mevrouw Kuiken noemde dat ook terecht in haar inbreng. Je moet stap voor stap die verbeteringen realiseren. En er zijn dus ook stappen gezet.
De toeslag voor de arbeidsongeschikten is tot het wettelijk minimumloon verhoogd. Er is een toeslag voor AOW-gerechtigden met een inkomen onder het wettelijk minimumloon geïntroduceerd. En de kinderbijslag is verhoogd tot bijna verdubbeling ten opzichte van 2018. En ook zijn er stappen gezet op het gebied van de arbeidsbemiddeling en de schuldhulpverlening. En om de inkomenspositie van werkenden verder te verbeteren is bovendien het wettelijk minimumloon in Caribisch Nederland gefaseerd verhoogd. De AOV, de AWW en de onderstandsuitkeringen zijn daarbij evenredig verhoogd. Ook de koopkracht op de eilanden is verbeterd dankzij die maatregelen gericht op de verlaging van de kosten voor levensonderhoud. Want het gaat niet alleen om die inkomsten. Als je de rekeningen niet meer kunt betalen, dat die elke dag stijgen, dan heb je daar weinig aan met je koopkracht. We hebben als kabinet 3 miljoen euro geïnvesteerd in het uitbreiden van het aanbod van sociale huurwoningen. Er is een tijdelijke subsidie verstrekt voor het verlagen van de huurlasten van sociale minima in de particuliere huursector. En de verhuurderssubsidie in de sociale huursector is verhoogd. En met de pilot hypotheekgarantie die dit jaar van start is gegaan, wordt daarnaast ook de koopmarkt aantrekkelijker voor mensen met een lager inkomen. En op dit moment wordt onderzocht hoe de kosten van levensmiddelen kunnen worden teruggebracht. En het gaat dus om een verbetering van de koopkracht bij alle huishoudenstypes en alle inkomensgroepen. En het verhogen van de inkomens, dat kan niet losgezien worden van het verlagen van de kosten van levensonderhoud. En het is helder dat dit de nodige tijd vraagt. En laat ook duidelijk zijn dat evenwicht tussen inkomsten en uitgaven, dat is heel fragiel. En extra kostenverhogingen raken de mensen op de kleine eilanden extra hard. Voorzitter, de motie die is aangenomen in de eilandsraden van Bonaire en Saba en die de nieuwe regering oproept om in haar regeerakkoord ook voor Bonaire, Sint-Eustatius en Saba zo snel mogelijk een sociaal minimum vast te stellen op basis van de werkelijke kosten van levensonderhoud en gelijkwaardig aan die van het Europese deel, is zeer begrijpelijk. Het kabinet wil echter niet de werkelijke kosten als uitgangspunt nemen voor het sociaal minimum. En daar heeft het kabinet bij het vaststellen van het eikpunt bewust niet voor gekozen. Dat zou namelijk betekenen dat we de te hoge kosten voor lief nemen. Dat we alleen maar ons focussen op die inkomsten. En dat zou een onevenwichtige situatie teweeg brengen. En dat is dus des te meer reden om iets aan die kosten te gaan doen. Het kan immers niet zo zijn dat de inwoners van Caribisch Nederland met een kleine portemonnee er per saldo niets op vooruit gaan. En tegelijkertijd, ik zeg het de minister van Sociale Zaken en nu de staatssecretaris van Sociale Zaken na. Het is van belang dat het vaststellen van het sociaal minimum stapsgewijs gebeurt. En met oog voor de regionale context, de draagkracht van de economie en de concurrentiepositie van de eilanden. Dat zijn zaken waar je misschien niet meteen bij nadenkt als je kijkt naar de inkomenspositie, maar dat doet wel iets met de werkgelegenheid en de concurrentiekracht ten opzichte van de nabije eilanden. En het belangrijkste, en dat is hier ook al veelvuldig aan de orde geweest in de Kamer, is dat we niet alleen focussen op de toeristische sector, maar dat er een gediversifieerde economie komt, waarbij er op meerdere fronten inkomens gegenereerd kunnen worden. Ik heb sympathie voor het betoog van diverse leden om het minimumloon en de daaraan gekoppelde uitkeringen al per 1 januari 2022 te verhogen. Een dergelijke stap is ook in lijn met de aanpak van het eikpunt sociaal minimum, die het kabinet in 2019 heeft ingezet, en in lijn met het akkoord van Kralendijk dat op Bonaire is gesloten met de sociale partners. De leden De Vries, Van den Berg en Kuiken vroegen of dit kabinet al per 2022 stappen gaat zetten. En in het debat voor de zomer wat we hadden over het eikpunt sociaal minimum, waarbij minister Koolmees toen nog aanwezig was, is dit ook met hem besproken. En heeft hij toegelicht dat, gelet op de demissionaire status van het kabinet, het niet voor de hand ligt dat het kabinet die stap nu eigenstandig zou zetten. Toen nog ook vanuit het idee dat de formatie over niet al te lange tijd afgerond zou zijn. Met steun en een concreet voorstel van uw Kamer ligt er echter wel een basis om hierop per 2022 nog een stap te zetten. En hierbij is wel een passend dekkingsvoorstel nodig, gericht op de begroting van sociale zaken en werkgelegenheid. En daarbij wil ik wel opmerken dat het verhogen van de inkomens niet los kan worden gezien van het verlagen van de noodzakelijke kosten van levensonderhoud. Zo is in het kabinet en ook in eerdere debatten met uw Kamer herhaaldelijk besproken. Wat betreft de kosten van levensonderhoud zijn we de afgelopen tijd geconfronteerd met tegenvallers die alle mensen op de eilanden raken. Hogere kosten van energie, internet en water. En dit nog los van de recente wereldwijde stijging van de prijzen voor gas en elektriciteit. Mevrouw Van den Berg vroeg in het debat of deze stijging ook voor... Mevrouw Van den Berg vroeg of dat debat wat nog gaat komen over eventuele compensatie of mitigerende maatregelen, of daar Caribisch Nederland wordt meegenomen. Nou, voor Caribisch Nederland geldt in principe een vergelijkbare benadering als in Europees Nederland. En ik zou zeggen dat bij de besluitvorming over eventuele compensatie, laat ik dat heel voorzichtig formuleren, want dat is een debat wat op dit moment nog gevoerd wordt, ook op basis van onderzoeken die gedaan worden, ligt het in de reden dat ook Caribisch Nederland daarbij betrokken zou worden.
Zoals u weet zijn de kosten van internet ook hoog in het Caribisch gebied. En de staatssecretaris van EZK beziet momenteel of de subsidie in het kader van corona voor vast internet met een half jaar verlengd kan worden. Het verlengen van die subsidie is gewenst omdat anders in één keer een enorme kostenstijging zou optreden per 1 januari. Het is uiteraard ook aan een nieuw kabinet om te kijken, we hadden het net over incidenteel structureel, om te kijken hoe je dat op de langere termijn gaat doen. Maar we moeten in oogschouw nemen dat die inkomstenkant en die uitgavenkant dat die wel in balans blijft. De heer Seder sprak ook zorgen uit over de energieprijzen in de subsidiëring op energie. Die komt te vervallen. Het is op dit moment zo dat voor zowel elektriciteit als water het vaste aansluittarief reeds structureel door de ministeries van EZK voor betreft elektriciteit en INW voor betreft het water gesubsidieerd wordt tot het Europees-Nederlandse kostenniveau. En het ministerie van INW heeft momenteel geen additionele ruimte op de begroting om structureel extra maatregelen te nemen ten aanzien van de kosten voor drinkwater. De staatssecretaris van EZK onderzoekt de mogelijkheid om een investering te doen in haar beleidsneming Bonaire brandstofterminal. Dit zou de terminal de mogelijkheid kunnen bieden om te investeren voor een zonne- of windenergieproject. Iets waar ik zeer voor ben en een aantal van uw leden gisteren ook op geduid heeft. Als je het hebt over goede investeringen die leiden tot lagere structurele lasten. Het doel is dus om een optimale mix van snelheid, kostendaling en verduurzaming te vinden, zoals de motie Kuiken daarom eerder vroeg. In alle oplossingsmogelijkheden is het belangrijk dat de productie op verantwoorde wijze gecoördineerd wordt om de energieleveringszekerheid te waarborgen. En uiteindelijk is het aan het volgende kabinet om te besluiten over eventuele structurele maatregelen om de kosten voor energie en drinkwater te verlagen. Daarmee ben ik het einde gekomen van het blokje armoede, voorzitter. Ik zag als eerste mevrouw Kuiken staan. Eerst even de andere. Mevrouw Bromet. Ja, voorzitter. We hebben het gehad ook, of ik heb het gehad over de onderstand. En ik zou eigenlijk aan de staatssecretaris willen vragen, vindt hij terecht dat in Nederland de bijstand ongeveer 70% van het wettelijk minimumloon is, terwijl dat in onze overzeese gemeente 30 tot 40% is? Want ik hoor hem heel veel zeggen over de uitgavenkant. Ja, dat kan, maar het gaat om voor mensen aan de onderkant van de samenleving ook om de inkomsten. Nou ja, kijk, we hebben in 2019 een plan gemaakt, de staatssecretaris van SZW, om ervoor te zorgen dat je stap voor stap dat sociaal minimum verhoogt. En waarom stap voor stap? Dat heb ik zojuist ook nadrukkelijk, misschien te nadrukkelijk aangegeven, dat het niet alleen gaat om de inkomstenkant, maar ook om de kostenkant. Want als je alleen maar focust op de inkomstenkant, dan ga je dat, zou je dat eigenlijk stevig moeten verhogen om de koopkracht te verbeteren. Terwijl dat allerlei ongewenste effecten op de arbeidsmarkt en ook in de concurrentievermogen kan gaan opleveren. Dat wil je niet. Dus in die zin is een vergelijking in dit geval, even los van het principe van gelijkheid, heel ingewikkeld ten opzichte van Europees Nederland en Caribisch Nederland. Wat belangrijk is dat er perspectief komt en dat een aantal maatregelen de afgelopen 2 jaar genomen zijn om dat, met name voor mensen in kwetsbare posities hun inkomen te verhogen. Maar ik benadruk zozeer die kostenkant, omdat die wordt vaak vergeten en je kunt daar bijna niet tegenop verhogen. En dat zou tot grote onevenwichtigheden leiden. Dus het is natuurlijk voor een deel al zo, heb ik zojuist toegelicht, dat diverse ministeries subsidiëren, waardoor al bepaalde kosten gedrukt worden. Maar we worden nu geconfronteerd met een aantal tijdelijke subsidies die aflopen. Nou, om te voorkomen dat mensen in de problemen komen, heb ik daar het een en ander over gezegd. En als het gaat om het verhogen van het sociaal minimum, ja, dat is een proces waarvan de staatssecretaris indertijd heeft gezegd, dat doe je niet in 1 keer, dat doe je in een aantal stappen en je gaat telkens kijken wat de effecten zijn. En volgens mij moeten we die lijn nog steeds vasthouden, zou dat ook een hele gezonde lijn zijn. En ik heb uw pleidooi gehoord en ik heb daar zojuist van een aantal van u en uw collega's sympathieke woorden over gesproken, omdat ik ook vind dat we zouden moeten voorkomen dat we een jaar verliezen in het stap voor stap toewerken naar een hoger sociaal minimum. Ja, voorzitter, we zijn op bezoek geweest, heb ik al verteld en hebben andere leden ook verteld, bij een echtpaar met gehandicapte kinderen. Ze werkten allebei, dus het ging niet eens om mensen met een uitkering, maar om mensen die werkten. En de vrouw zei tegen ons, ik ben al blij als ik de huur kan betalen en eten voor mijn kinderen kan kopen. Dat waren werkende mensen. Als het gaat over de onderstand, dan is dat dus 30 tot 40% van dat bedrag. Dat gaat dan over, hebben mijn kinderen een beetje honger of heel veel honger? En dan kunnen wij vanuit Nederland wel zeggen stap voor stap. Maar het is toch onacceptabel dat er in ons land kinderen zijn die honger hebben?
Nou, dat laatste ben ik zeer met u eens. Overigens zijn er ook allerlei voorzieningen op lokaal niveau. Ik denk dat dat ook beter gestroomlijnd nog zou kunnen worden. Die zeg maar mensen in hele kwetsbare posities nog extra zou kunnen helpen. Maar eigenlijk is uw interruptie ook een bevestiging van mijn analyse. Dat je juist moet kijken naar de kostenkant. Want zelfs mensen met een baan hebben al problemen om rond te komen. Als je daarmee zeg maar de onderstand nog extra zou verhogen. Dan zou het verschil tussen werken en niet werken nog kleiner worden. Dus dat is nou een voorbeeld van een probleem wat zich dan gaat voordoen. En dat is ook de reden dat bijvoorbeeld als het gaat om infrastructuur. U heeft daar zelf vragen over gesteld over de haven en over dat soort zaken. Maar een van de redenen waarom het gewoon duurder is op Bonaire is dat alles via Curaçao of via Santo Domingo of weet ik niet waar vandaan moet komen. Dat kost gewoon extra veel. Die rekening betalen de mensen die gewoon naar de supermarkt gaan en daar inkopen doen. En als je dus ervoor kunt zorgen dat die handelingskosten omlaag gaan, doordat je bijvoorbeeld een grotere haven creëert, doordat je het aantrekkelijker maakt om met grotere volumes binnen te komen, dan doe je ook iets goeds voor de mensen. Dus ik vind dat we dat hele perspectief moeten bekijken. Dat geldt natuurlijk niet alleen voor Bonaire, dat geldt ook voor Saba en Sint-Eustatius. Ja, voorzitter, dit gesprek hebben we eigenlijk een half jaar geleden ook gevoerd in het debat dat we hierover hadden. En dat wordt een soort rondje waarin ik zeg, ja, ik denk dat het voor mensen de reden om te werken is meer dan om inkomen te vergaren alleen. Dat heeft te maken met contacten, met waardevol zijn voor de samenleving. Dus ik ben niet zo bang dat als je de onderstand verhoogt, dat mensen dan dat de prikkel weggaat om te gaan werken. En ik vind het gewoon te lang duren. Dus ik denk, wij kunnen hierover praten en debatteren en in hetzelfde rondje ronddraaien. En ondertussen is de armoede zo verschrikkelijk schrijnend. Terwijl als het gaat, ik heb een amendement gemaakt en dat gaat over voor een half jaar, want ik begreep dat het dan niet per 1 januari in kon gaan, maar per 1 juli gaat het over 1 miljoen euro. En dat is op de begroting die wij hebben hier voor sociale zaken, is dat echt zo'n ongelooflijk klein bedrag. Terwijl je er heel veel voor kan doen voor de mensen daar. Ja, dat zijn allemaal dingen die u zegt waar ik het niet mee oneens ben. Alleen, ja, we hebben het zojuist over de coördinerende bevoegdheid gehad. We staan hier bij de begroting Koninkrijksrelaties. De Kamer, ik weet dat er initiatieven zijn vanuit de Kamer. Dat heeft u in de eerste termijn al aangegeven. Ik weet ook dat u een amendement heeft ingediend. Daar ben ik nog niet toegekomen qua appreciatie. Maar dat is natuurlijk een amendement wat ik op zichzelf wel kan volgen. Met de kanttekening die ik gemaakt heb ten aanzien van de kostenkant die je ook nadrukkelijk moet meenemen. En de gevolgen die het heeft voor zeg maar, de arbeidsmarkt en allerlei neveneffecten die kunnen optreden. Maar de basisgedachte ondersteun ik, juist vanuit het principe. Alleen, ja, dan moet er wel een dekking komen. En dan zou het niet gepast zijn, voorzitter, dat ik hier over de begroting van een collega toezeggingen ga doen. Ja, dat is misschien voor u heel veel, maar tegelijkertijd is het ook weer de rol die we allemaal moeten spelen. Ik speel die rol in het kabinet, u speelt de rol in de Kamer. Om bij die begrotingen waar onderdelen aan de orde komen, die je zien op Caribisch Nederland of op de landen, dat ook die koninkrijksstem daar doorklinkt. Ik vind het heel mooi en ik ben heel blij dat we in het kabinet hebben kunnen besluiten rondom de coronasteun, dat we dat gelijk geschakeld hebben, min of meer zou je kunnen zeggen, voor Caribisch Nederland. Ik heb u zojuist aangegeven als reactie op de vragen van mevrouw Van den Berg, dat ik het zelf in de reden vind liggen dat ook bij eventuele maatregelen die zouden volgen voor hoge energieprijzen, dat dat ook zou gelden voor Caribisch Nederland. Maar u kunt, ja, ik zou het best willen, maar u kunt niet van mij in deze positie vragen dat ik iets ga zeggen over het amendement, wat u, neem ik aan, ook bij de begroting van SZW gaat indienen. Want het ziet ook op die begroting dat ik daarover iets nu ga zeggen. Dat staat niet op de begroting van Koninkrijksrelaties. En tegelijkertijd ondersteun ik het pleidooi wat er is om stap voor stap. En dat is ook geheel in lijn met de afspraken die in de tijd collega van Ark gemaakt heeft, ook met de Kamer. En die ook door minister Koolmees nog herbevestigd zijn, om stap voor stap wel iets te doen aan dat sociaal minimum. Maar stap voor stap. En in die zin verwelkom ik het initiatief vanuit de Kamer. Mevrouw Van den Berg, die ik nog even wijs op het maximum aantal interrupties dat ik heb genoemd. 5 losse opmerkingen. Voorzitter, dan ga ik het proberen in 1 vraag te stellen, anders heb ik helemaal niks meer over. Maar de staatssecretaris, fijn dat de staatssecretaris zegt, nou, ik zie dat het goed is dat die stappen, die uitkeringen ook omhoog gaat. Ook dat we dus die internet, dat nog voor 6 maanden wordt verlengd. Maar ik weet niet of de staatssecretaris daarop terugkomt, maar niet in de blokjes die hij in ieder geval, die ik heb opgeschreven. Want ik had namelijk ook nog vragen gesteld om ten principale te kijken hoe we
water en energie en internet kunnen socialiseren met Nederland. Omdat we Nederland ook geen verschil maken tussen Amsterdam en de Waddeneilanden. Dus is de staatssecretaris bereid om daar in totaal mee naar te kijken. En ik had onder armoede dan ook verwacht dat hij terugkomt op mijn vragen over het perspectief bieden. Wat ik bij landbouw en ook bij het scholingsprogramma nog had gevraagd. Ja. Volgens mij hebben we daar iets in de schriftelijke beantwoording over gezegd, maar ik wil het graag nog een keer herhalen. Eerste vraag over het socialiseren, waar mevrouw Van den Berg over gesproken heeft. Kijk, op dit moment is het al zo dat die vaste aansluittarieven dat die al gesubsidieerd worden. Dus in die zin zie je al dat er vanuit Europees Nederland subsidie volgt om dat op hetzelfde tarief te brengen als in Europees Nederland. Mij lijkt het goed om die suggestie, om te kijken of je daar nog verder in zou kunnen gaan. Het ligt echt op het terrein van de collega's van EZK en INW om die mee te nemen. Ik kan daar nu niets over toezeggen. Ik vind overigens ook dat de discussie die sowieso nog gaat volgen, ook voor een nieuw kabinet. Hier zijn nog een aantal partijen in de Kamer die op dit moment aan het formeren zijn. Dat ook heel goed gekeken wordt hoe je in die, zeg maar, aan die kostenkant ervoor kunt zorgen dat alle inspanningen die je aan de inkomstenkant levert niet worden gedaan. Omdat er aan de kostenkant rare dingen gebeuren. Dus inclusief de discussie die zojuist gevoerd werd over incidentele investeringen met structurele kostenverlagingen. Dus dat moeten we allemaal bekijken. Maar ik zou die vraag op die manier willen beantwoorden. Ten aanzien van de perspectieven, ja, dat is iets wat, ondanks de kleinschaligheid, waar gewoon heel veel kansen nog liggen. Daar ben ik echt van overtuigd. Landbouw is natuurlijk een hele belangrijke. Je hebt daar heel veel ingrediënten om in principe goede landbouw te bedrijven. Om daarmee zelfvoorzienend te zijn. Om niet honderden kilometers het fruit en de groenten te moeten importeren. Dat is een kwestie van organiseren, denk ik. Daar zijn ook subsidies voor gegeven al. Daar zijn ook initiatieven, maar het gaat wel langzaam. Dat geef ik toe. De heer Bosman die sprak hier zowat elke begrotingsbehandeling over en zei dan van er gebeurt te weinig. En daar had hij ook gelijk in. Ik ben recentelijk op een werkbezoek in Bonaire, ben ik daar gaan kijken en zie ik wel dat er initiatieven van de grond komen. Maar de kwetsbaarheid zit hem een beetje in die kleinschaligheid. Omdat de afzetmarkt meteen beperkt is. Je kunt niet vanaf Bonaire weer gaan exporteren. Dat ligt niet echt voor de hand. Dus, maar dat is wel iets waar aan gewerkt zou moeten worden. En landbouw is een heel voor de hand liggend iets. Omdat het meteen raakt over wat in de supermarkt ook zo heel duur is. En dat zijn die groenten en fruit. Ook nog de meest gezonde voedingsstoffen. Mevrouw Kuiper. Oh, sorry. Voorzitter, ik had me voorgenomen wat aardiger te worden in het huis. Maar er komt wel een hoop onzin uit de mond van deze staatssecretaris als het gaat over armoede en de onderstand en bijstand. Want ze zeggen stap voor stap er naartoe, maar we zijn inmiddels 11 jaar verder. En dat heet niet voor niets een armoedegrens, omdat dat de grens is die je minimaal moet binnenhalen aan inkomen om gewoon te kunnen eten, te kunnen slapen en je kinderen van groente en fruit te voorzien. En daar voldoen we gewoon niet aan. En het gaat hier niet over landen die gekozen hebben voor onafhankelijkheid. Het zijn gewoon 3 Nederlandse gemeenten die al 11 jaar achtergesteld worden. Dan hoor ik allerlei onzin voorbij komen als ja, aanzuigende werking. Hoezo? Je moet minimaal 5 jaar op het eiland wonen. Wil je daarvoor in aanmerking komen? De meeste mensen willen werken, maar zijn ontslagen bijvoorbeeld door corona. En ten derde, de mensen die het werk kunnen krijgen, hebben vaak 2 tot 3 baantjes. Dus dat verkapte gevoel van god, het zijn luie mensen en daarom moeten we de omstand niet verhogen. Echt waar, ik word er echt een beetje spuug en spuugzat van. En hij zegt het niet letterlijk, maar onbedoeld wel bijna. En ik vraag dus maar echt af, ik weet dat er nu een motie ligt om het wettelijk minimumloon te verhogen. Ik ben het niet eens met de dekking. Wij zoeken samen met GroenLinks naar alternatieven. Er ligt een amendement op de bijstand. Ook dat zal misschien nog aangepast worden. Maar kan het nou niet zo zijn dat het kabinet zegt, joh, die 1 miljoen euro voor het komende jaar gaan we in ieder geval vast regelen? Zou dat niet gewoon fatsoenlijk zijn na 11 jaar? Ja, voorzitter, ik heb uitgebreid. Allereerst, volgens mij is mijn betoog volstrekt consistent met alle betogen die ik hierover gehouden heb. En dat geldt zeker ook voor de collega's in het kabinet. Dus ik begrijp niet helemaal de opwinding bij mevrouw Kuik op dit moment. Sorry. Nee, ik maak hier bezwaar tegen. Nee, de staatssecretaris is aan het woord. De staatssecretaris is aan het woord. Ik ga hem niet onderbreken. De staatssecretaris is aan het woord. Daarna mag u weer reageren. De staatssecretaris is aan het woord. Ja, maar voorzitter, als we dit in het huis gewoon elke keer toestaan, op het moment dat er even emotie is, omdat het hier gaat over mensen en armoede en dan weggezet wordt als een karikatuur opwinding. Ja, ik ben nu opgewonden, omdat ik me hier kwaad over maak. Doe dat gewoon niet. Geef een inhoudelijk antwoord en zorg dat je wegblijft bij dit soort dingen. Ik heb gewoon inhoudelijk antwoord gegeven de hele tijd al. En dat is gewoon een volstrekt consistente lijn met wat ik eerder en wat het hele kabinet eerder gezegd heb. Overigens
hebben wij de afgelopen 4 jaar echt enorme inspanningen op dit punt geleverd. Zijn wij er waar we moeten zijn? Nee, we zijn er nog niet. Dat heb ik ook altijd gezegd en dat heb ik ook nooit ontkend. En dat heeft de minister van Sociale Zaken of staatssecretaris van Sociale Zaken ook niet gedaan. En als mevrouw Kuiken zegt er is te weinig gebeurd in de afgelopen jaren, ja, dat ben ik met u eens. Dit kabinet heeft niets gedaan aan de bestrijding van de armoede. Helemaal niets. Helemaal niets. En dat hebben wij wel opgepakt. En ik ben heel blij dat we het gedaan hebben. We gaan ermee door. Maar ik heb zojuist aangegeven dat juist vanwege die dimensionaire status dat wij niet op dit moment onszelf in de gelegenheid zagen om dat nu structureel te regelen. Ik vind ook dat je dit niet incidenteel moet doen. Je moet dit structureel dekken. Dit is een onderwerp wat gaat over bestaanszekerheid en je moet mensen perspectief bieden. Daar willen wij ook aan werken, stap voor stap. En ik ben heel blij, heb ik ook gezegd, met het initiatief vanuit de Kamer. Wat een forse stijging zou opleveren, wat wel gedekt moet worden. Ja, en met alle respect, voorzitter, we hebben daar een debat over gehad. En mevrouw Kuiken wordt nu boos en zegt tegen mij van dat ik allemaal onzin vertel. Dat laatste is zeker niet het geval. Want nogmaals, u kunt het natuurlijk erop nalezen. Ik heb elke keer hetzelfde verhaal verteld. U kunt het niet met me eens zijn, dat mag. En u kunt vinden dat wij te weinig gedaan hebben. Maar ik zeg u, we hebben meer gedaan, veel meer gedaan dan de 4 jaar of 5 jaar daarvoor. Ik word boos omdat er gesuggereerd wordt dat mensen door de onderstand te verhogen niet meer geprikkeld zouden zijn om aan het werk te gaan. Ik word boos omdat er gesuggereerd wordt dat er dan uitgegaan zou worden van een aanzuigende werking, terwijl dat pertinente onzin is. En ik word boos omdat we 11 jaar lang al mensen gewoon een fatsoenlijk basisinkomen misgunnen. Dat gaat hier niet om onafhankelijke landen, dat zijn gewoon 3 Nederlandse gemeenten die we in de steek laten. En tot slot, ik weet dat het vorige kabinet te weinig heeft gedaan. Voor de poort van de hel hebben we net een onderzoek eruit weten te slepen, omdat er politieke onwil was. Dat onderzoek ligt er nu. Onomstotelijk staat vast wat er nodig is om mensen op een fatsoenlijk inkomen te krijgen. En dit kabinet voert het al 5 jaar lang niet uit. Terwijl alle gegevens er liggen en we weten wat er moet gebeuren. Voorzitter, ik rond gewoon af. Het antwoord is nee, ik hoor het. Maar ik wil het wel bestreden hebben, want ik vind het echt schandalig hoe we omgaan met mensen gewoon in ons koninkrijk, onze Nederlandse gemeenten. Voorzitter, dit is apert onjuist wat mevrouw Kuiken zegt. Ik kan niet anders zeggen. Dit kabinet heeft veel meer stappen gezet dan het vorige kabinet. Stap voor stap ook aangegeven door collega Van Ark in der tijd. En we hebben wel degelijk de koppeling gemaakt dat je, als je de onderstand verhoogt, dat effecten heeft voor mensen met een baan die ook een inkomen hebben. En dat is juist ook in de interruptie aan de orde gekomen. Dus ik vind dat je dat in samenhang moet bekijken. En ik steun dat volmondig, wat de collega's van SZW daarover gezegd hebben. Ik neem er ook op geen enkele manier afstand van en dit is ook een consistente lijn. Ik wil hier nogmaals zeggen dat als het gaat om armoede, mevrouw Kuiken, dat we hier allemaal, daar hoeven we elkaar niet te maat te nemen, allemaal hebben we gezien wat dat doet met mensen. En ik vind ook dat we allemaal de plicht hebben om dat aan te pakken en op te lossen. En dat gaan we ook doen. En ik vind ook dat een nieuw kabinet hier een grote opdracht heeft. En er zijn allerlei partijen die daar een rol in kunnen hebben. Maar ik vind het geen pas geven, eerlijk gezegd, als u hier heel boos wordt, want u wordt heel boos, en zegt dat ik onzin vertel over iets wat in het kabinet daarvoor helemaal niets aan gedaan heeft. En dit kabinet probeert een aantal van die stappen te repareren. Het zou u denk ik sieren, voorzitter, als u daar iets gematigder in zou zijn en ook iets realistischer. Want u mag alles vinden, we kunnen het hartstikke oneens zijn. Maar u legt me allemaal woorden in de mond wat ik allemaal zou suggereren en zo. Het gewoon niet waar is. Het is gewoon niet waar. Voorzitter, tot slot, ik zou de eigen teksten nog maar eens op nalezen, want u suggereert het wel degelijk. En als u het niet bedoelt, wees dan zorgvuldig in de woorden die u kiest. Dat is 1. 2, ik heb nooit ontkend dat dit kabinet stappen heeft gezet. Daar ben ik juist heel blij mee. Alleen ik snap niet, nu we zover zijn en er degelijke onderbouwde plannen liggen, dat je niet en de koppeling trekt, het Kralendijk-akkoord ondersteunt en dan ook meteen de onderstand omhoog trekt. En dat je dat misschien nu nog niet structureel regelt, omdat er nog inderdaad nog geformeerd moet worden, dat snap ik. Maar dan is het toch heel logisch om voor het komende jaar wel te regelen. En dat kan ook. Het gaat om 1 miljoen, of nog zelfs minder, om dat voor het komende jaar te regelen. Er ligt een motie, de dekking zint me niet, maar ik zal nog kijken, ik broed nog op alternatieven, om het wettelijk minimumloon omhoog te doen. Nou, als dat gaat het halen, want dat heeft al een meerderheid. Dan is het toch ook heel logisch om die bijstand er dan meteen bij te pakken. Als de steun er wel is voor dat wettelijk minimumloon, waarom dan niet die steun voor die bijstand? Dat snap ik oprecht niet. En tenslotte, allerlaatste, voorzitter. Kijk, iedereen die nog steeds het vorige kabinet als excuus neemt om niet stappen te zetten die men zelf kan nemen, ik ben daar wel een beetje klaar mee na 5 jaar. Want de staatssecretaris heeft hier de macht. Het is wellicht zijn laatste debat. Ik zou zeggen, gebruik hem.
Ja, voorzitter, het zou misschien kunnen wat mevrouw Kuiken zegt, maar het is niet zo. Ik ben niet bewindspersoon voor sociale zaken. Ik ga niet over de begroting van sociale zaken. Ja, toch even. Ik bedoel, u staat er een heel verhaal te houden. We hebben daar debat over gehad met de bewindslieden. Er ligt een voorstel uit de Kamer. Ik heb zojuist uitvoerig daar al een reflectie op gegeven. U doet gewoon alsof ik tegen dat voorstel zou zijn. Alsof ik tegen een verhoging van het sociaal minimum zou zijn. Nou, niets is minder waar. Helemaal niets is minder waar. Ik zou blij zijn als het gebeurt. Maar je moet het stap voor stap doen. En ik vind overigens de stap die vanuit de Kamer nu gezet gaat worden, vind ik niet een kleine stap. Dat vind ik een behoorlijke stap. Dus toch even de opwinding, voorzitter, zeg maar, op die manier zoals u dat nu doet, vind ik echt onterecht. En doet ook geen recht aan de inspanning van het hele kabinet. Kijk, en als u zegt dat wij te weinig gedaan hebben, dan mag ik zeker reflecteren op wat de jaren daarvoor gebeurd is. Want u bent begonnen in 2010. Ik ben niet begonnen in 2010, u ook niet. Maar er zat nog een kabinet daarvoor en die hebben gewoon niet zoveel aandacht gegeven aan die eilanden. Het spijt mij zeer. Wij gaan dat voor een deel repareren. En het volgende kabinet zal dat ook moeten doen. Het is niet zo dat het allemaal op orde is. Daarvoor zijn er te veel problemen. Daar zijn we het ook over eens. Maar ga nou niet doen alsof ik hier als u tegenstander ben op een onderwerp waarvan we hier allemaal vinden dat er stappen gezet moeten worden. Dat begrijp ik niet, voorzitter. Dan kom ik bij het blokje duurzaamheid. En ja, dat vind ik een onderwerp wat te weinig aandacht heeft gekregen, eerlijk gezegd, op de verschillende eilanden. En het is door mevrouw Bromet met name benoemd. En ik juich uw inbreng op dat punt zeer toe, omdat ik echt vind dat er wel wat op het spel staat op de eilanden als het gaat om natuur. Er gebeuren ook heel veel goede dingen, maar laat ik toch een aantal zaken noemen die me zorgen baren. De erosie als gevolg van de geitenproblematiek is enorm. En dat is echt een bedreiging voor de natuur. Ik ben bij talrijke bezoeken die ik heb afgelegd, heb altijd wel een element in gehad met Stinapa bijvoorbeeld of Wereld Natuurfonds, waarin we gezien hebben en te horen kregen wat die dreigingen waren. En ik denk dat er voor de eilanden gewoon heel veel kansen liggen, ook op het gebied van duurzame economische ontwikkeling, als je die natuur beschermt. Dat kan onder water zijn, boven water, maar daar moet meer aan gebeuren. Ik weet dat het ministerie van LNV daar ook allerlei projecten op heeft lopen. Maar ik zou het zeer toejuichen als we op dat vlak, ja, ook vanuit de eilanden zelf, en ik zeg het nu wat generaliserend, er zijn heel veel goede initiatieven, maar ook in politieke zin, wat meer aandacht zou komen voor die heritage die er is, zeg maar, voor het erfgoed wat er is, wat ook bewaakt en beheerd moet worden. En Stinapa noemde ik zojuist al, dat is een organisatie die daar heel veel aan doet. Maar als ik kijk bijvoorbeeld op Sint Maarten, toen ik daar het eerst kwam, dat daar zo'n afvalberg midden op zijn eiland ligt en dat de politiek er gewoon tientallen jaren niet in geslaagd is om het probleem op te lossen, dat vind ik eigenlijk een schande. Dat vind ik een schande. Dat er gewoon geen aandacht is voor zoveel ellende die de volksgezondheid van mensen direct schaadt. Dus het feit dat we samen met de eilanden stappen zetten om dat beter te maken, dat zou ik zeer toejuichen. Ik zal zo nog iets over zeggen hoe ik dat concreet zie. Mevrouw Wuiten die vroeg of ik kansen zag om duurzame energie in te zetten. Nou, die zie ik wel degelijk, want daar gebeurt al heel veel. U zei terecht dat Saba voor 100% zeg maar, de eigen energie opwekt bij dag, dat wel. Want als je het over dag en nacht doet, is het iets minder. Maar nog steeds een heel mooi voorbeeld van Nederland, zou ik zeggen. Wat er allemaal kan. Sint-Eustatius komt ook al aardig in die richting. En Bonaire heeft nog wel een paar stappen te zetten. Maar ik denk dat dit echt een voorbeeld zou kunnen zijn vanuit Nederland om te zien wat je inderdaad met water, wind en zon allemaal kunt doen. En het mooie daarvan is dat als je daar goede investeringen in doet, dat die dus inderdaad meteen leiden tot een acceptabeler kostenniveau. En dat is iets waar we, nou ja, dat hele debat waar we zojuist hadden over armoede gaat daar natuurlijk gewoon over. Dus dan snijdt het mes aan twee kanten, dan doen we echt de goede dingen. Dus volgens mij is dat ook een weg die we naar de toekomst zouden moeten gaan. Nou, op dit moment werkt TNO aan een routekaart voor klimaatneutrale energievoorziening in Caribisch Nederland. En dat is de uitvoering van de motie Boeken van uw Kamer. De staatssecretaris van EZK zal deze routekaart rond het kerstreces aan uw Kamer zenden, inclusief de conclusies en de vervolgstappen. En in die routekaart van TNO worden ook de benodigde investeringen meegenomen. Dus dit is nou echt iets wat je over de langere termijn moet bekijken. Nou, daar zullen afspraken over gemaakt moeten worden tussen het kabinet en de openbare lichamen. En Saba en Sint-Eustatius werken intussen aan hun eigen verduurzamings- en investeringsplannen. Zo bekijkt Saba naar de mogelijkheden die windenergie kan geven. En als deze concreet uitgewerkt zijn, kan beoordeeld worden of een bijdrage van het Rijk aangelegen is, nodig is en hoe dat vormgegeven kan worden. Ook wordt op alle 3 de eilanden geïnvesteerd in verduurzaming van de voedselvoorziening. De zelfredzaamheid, daar hadden we het zojuist over in het debat met mevrouw Van den Berg.
Dat betekent verbeteren van de diensten voor landbouw, veeteelt en visserij, aanpak van loslopend vee, de erosieproblematiek, investering in goede watervoorziening voor landbouwactiviteiten en investering in waterbesparende hydroponics installaties. Door middel van herbebossing moet bovendien erosie verder worden tegengegaan en zo de duurzame vegetatiegroei weer worden bevorderd. Ja, dit is iets wat ook een investering is die heel goed uitwerkt. Want zeker met orkanen en met grote regenval is die erosie echt een probleem. We hebben op Sint-Eustatius gezien hoeveel investeringen we hebben moeten doen om de klif bij Fort Oranje te stutten. Om ook erfgoed te beschermen, om letterlijk te voorkomen dat huizen zouden instorten. En als je zorgt dat de natuur zijn werk doet en dat bomen kunnen groeien en dat er vegetatie is, dan voorkom je ook dit soort ellende. Daarnaast op het gebied van afval, recycling, heel veel stappen gezet. Ook het bewustzijn vergroot. Wat dat doet met het leefmilieu op het eiland. En we hebben een aantal faciliteiten opgezet die denk ik zeer behulpzaam kunnen zijn. Mevrouw Bromet die maakt zich zorgen op Bonaire over het feit dat er druk zit op de markt. Hè. Dus dat mensen daar vaak vanuit Europees Nederland of elders huizen willen bouwen, projectontwikkeling willen doen, et cetera. Zelfs in beschermd natuurgebied, daar wordt nu over gesproken. Daar gaan geruchten over of er liggen initiatieven, zo moet ik zeggen. Ik vind het van belang om hier op te merken dat uiteraard dit allemaal de bevoegdheid is van het openbaar lichaam. Maar dat ik ook vind, en dat heb ik ook in gesprekken met het openbaar lichaam aangegeven, dat zij ook op basis van de ruimtelijke plannen die er zijn, en als ze er nog niet zijn, moeten ze verder ontwikkeld worden, dat zij ook moeten handhaven daar waar bijvoorbeeld illegaal gebouwd wordt. Uiteraard, de wet en regelgeving moet gevolgd worden. Maar het is uiteindelijk in de eilandsraad om te beslissen welke keuzes er gemaakt gaan worden. Op Bonaire heel specifiek speelt het Blue Destination concept, zodat je duurzame toerisme naar de komende jaren wilt vormgeven. Dan moet je ook concreet daar plannen voor maken. Dan zul je iets moeten doen aan afvalwaterzuivering, aan rioolwaterbehandeling, voorkomen van erosie en inderdaad beschermen van de natuur. Uiteraard, op het moment dat er een ontwikkeling zou plaatsvinden, dan geldt natuurlijk ook dat die onderhevig is aan milieueffectrapportages en dat het moet voldoen aan de wettelijke normen en regels. Ik zelf zou het wel toejuichen, permitteer ik me hier om te zeggen dat er bij de eilanden zelf meer aandacht voor dit onderwerp en de bescherming van natuur zou mogen komen. Omdat ik ook de druk zie en dat als je dat niet op basis van een beleid wat je ontwikkelt ook daadwerkelijk toetst, dat je een soort incrementele project naar ruimtelijke ontwikkeling krijgt. En dat is niet altijd, meestal niet het goede wat je moet doen. Daarmee ben ik aan het einde gekomen van dit blokje, voorzitter. Mevrouw Buiten nog even op dit punt. Dank voorzitter. Ik heb begrepen uit de beantwoording van de feitelijke vraag van de staatssecretaris dat het mogelijk zou kunnen zijn om voor de Caribische eilanden om aanspraak te kunnen maken op Europese fondsen voor het verder verduurzamen en de klimaatimpact. Maar ik heb ook begrepen dat dat alleen maar kan als je natuurlijk de EU-doelen daarin ondersteunt. En dat je dat ook doet met een EU-partner, die indiening. Daar is vaak capaciteit voor nodig. Dus mijn vraag eigenlijk, voorzitter, aan de staatssecretaris is, kan de staatssecretaris daarin assisteren, zodat die verduurzaming en die klimaatadaptatie wat dat betreft echt een hoge versnelling kan? Ja, voorzitter, zeker. Dat kunnen wij doen. Het hangt een beetje af of het Caribisch Nederland is of de landen natuurlijk, dat zei u terecht. En het hangt ook af van de bereidheid van de landen zelf om hierin te willen investeren. Als voorbeeld, wij hadden op Sint Maarten het initiatief om samen met Sint Maarten afvalwaterzuivering te doen via Europese fondsen. En uiteindelijk is die aanvraag niet ingediend, omdat er andere prioriteiten waren, de budgetten anders gealloceerd werden. Maar die basisbereidheid is er altijd, omdat dat ook de toegang biedt tot extra financiële middelen, waardoor die onrendabele top die er soms is, eerder wordt afgefinancierd. Dus dat is gewoon in het belang van iedereen om waar mogelijk daar gebruik van te maken. En wij willen daar graag in assisteren, ook als het gaat om de papierwinkel die daarbij hoort. Voorzitter, waar zit ik? 4, 6? 4.
dan is het echt mijn laatste. Voorzitter, wat kan de staatssecretaris concreet toezeggen om dit vanuit initiatief zelf te kunnen doen? En niet te wachten totdat de eilanden tot een verzoek komen. Want nou goed, mijn gedachten gaan daarover los. Dan weet ik wat er gebeurt. En dan denk ik dat de staatssecretaris het ook begrijpt. Maar wat zou een proactief initiatief van de staatssecretaris kunnen zijn hierin? Nou ja, dit kan op twee manieren. Dit kan omdat wij denken dat het goed is om gebruik te maken van die fondsen. Dat is het voorbeeld van Sint Maarten, wat ik juist noemde. Waarbij wij hebben gezegd, zouden jullie daar geen gebruik van maken? Nou, uiteindelijk is dat niet doorgegaan. Het kan ook zijn dat de eilanden zelf, op Bonaire heeft dat gespeeld. In de stages ook, dat je gebruik maakt van Europese fondsen. En dat Nederland daar cofinanciert of bijdraagt. Of budgetten die al beschikbaar waren matcht. Dus ja, in heel algemene zin, het is ook een heel algemene vraag, maar in algemene zin, ja, we willen er graag aan meewerken, omdat het gewoon ook in ons belang is dat die goede initiatieven genomen worden. Maar u heeft zojuist al gehoord in mijn verhaal een beetje dat ik af en toe het idee heb dat wij meer aandacht voor dit soort onderwerpen hebben hier dan er soms op de eiland is. En nou, de dump op Sint Maarten, u kent het voorbeeld, is natuurlijk een heel beeldend voorbeeld. Niet positief, maar het is wel een heel goed voorbeeld van dat het eigenlijk pas wordt aangepakt. Omdat wij hebben gezegd in het kader van de orkaan Irma en ook het gevaar wat daar mee gemoeid is, dat we gezegd we moeten dit opnemen in de projecten die door de Wereldbank worden opgepakt. En daarmee helpen we ook de mensen op Sint Maarten, uiteraard. Mevrouw Bromet. Ja, voorzitter, de staatssecretaris spreekt warme woorden over de natuur op Bonaire. Maar laat voor de rest eigenlijk helemaal over aan het bestuur aldaar. En ik vraag me af, hoe kijkt hij daarnaar? Want als het helemaal uit de hand loopt, hebben wij, het is een gemeente. Als er in Nederland een gemeente is die er een potje van maakt en gaat bouwen zonder natuurvergunningen in een beschermd natuurgebied, dan neem ik aan dat er ook manieren zijn waarop het Rijk kan ingrijpen. Zeker. Dus ik zou wel wat meer willen weten over zijn actieve rol daarin. Gaat hij spreken met de bestuurders aldaar over die vergunningen en de handhaving erop? Of gaat hij ook bekijken wat je kan doen als dat zo doorgaat zoals het nu dreigt te gebeuren en het uit de hand loopt? Nou, kijk, dat hangt er vanaf wat er speelt. U spreekt nu over dat er gebouwd zou worden op plekken waar dat niet mag. Ja, dat is gewoon niet toegestaan. Dus dat is een titel om het openbaar lichaam daarop aan te spreken. Ik heb daar geen aanwijzingen voor op dit moment, maar als u die heeft, dan hoor ik dat graag. In algemene zin is het openbaar lichaam bevoegd gezag daar waar het gaat om vaststellen van ruimtelijke plannen en het afgeven van bouwvergunningen. Dat is niet een zaak waar wij toezicht op houden direct. Als het gaat om natuurontwikkeling en ruimtelijke ordening, spelen ook de vakdepartementen daar weer een rol. Het enige wat ik doe, en een aantal keer al gedaan heb, is ook suggesties, met name op Bonaire, omdat daar de meeste ontwikkelruimte is, zou je kunnen zeggen. Het gesprek aangaan met de eilandbestuurder en zeggen van het is in jullie belang, ook als onderdeel van het bestuursakkoord Bonaire, om bijvoorbeeld grondbeleid vast te stellen. Gronduitgifte, maar ook ruimtelijk beleid. Wat wil je nu? Wat wil je met die Blue Destination? Maak dat nu eens concreet. Zorg ervoor dat het ook transparant en toetsbaar is, zodat ook eventuele initiatiefnemers aan de voorkant kunnen zien of het past binnen de visie van het openbaar lichaam. Maar het is eerst en vooral een aangelegenheid van het openbaar lichaam zelf en niet van de Rijksoverheid. Net zozeer als dat in Nederland ook geldt, Europees Nederland. Ja, de staatssecretaris heeft 3 blokjes gedaan, hele belangrijke zaken. Als hij kort en puntig kan blijven, dan zouden we dit hele debat misschien kunnen afronden voor de dinerpauze. Ik zal mijn best doen, voorzitter. Dat is volgens mij het enige antwoord waar u op dit moment iets mee kunt. Ja, de landspakketten, het 4e blok. Daar is een aantal vragen over gesteld. En ik heb al eerder gezegd dat de crisis zo groot is en zoveel kwetsbaarheden aan het licht heeft gebracht dat ook op grote schaal ondersteund wordt in de vorm van liquiditeitssteun. En het gaat echt om grote bedragen, op dit moment al meer dan €1 miljard. En als je er ook nog bij optelt dat we hadden natuurlijk bovenwinst de orkaan, we hadden de crisis in Venezuela, we kregen COVID. Dus eigenlijk alle dingen die je kunt bedenken, die kwamen in het gebied bij elkaar. En mevrouw De Vries die vroeg eigenlijk een reflectie van mij op het probleemoplossend vermogen van de eilanden. Ja, en ja, ik denk dat de conclusie moet zijn, ook naar aanleiding van al deze crisis, dat die zwakheden dat die dus blootgelegd zijn, de onvolkomenheden, en dat er dus ook geen tijd meer is om te denken dat dat vanzelf allemaal beter gaat. Dat er hulp nodig is en dat bijvoorbeeld de eerder genoemde kwijtscheldingen van de schuld van de Nederlandse Antillen in 2010, 1,3 miljard,
euro, dat die inmiddels alweer verdubbeld is. Dat is inmiddels alweer een schuld. Laat ik Aruba even buiten beschouwing, van 2,8 miljard euro opgebouwd. Dat is niet houdbaar. En zeker niet voor small island states. Daar heeft het IMF verschillende rapporten over uitgebracht. De schuldquote is veel te hoog. En dat betekent dat er hoeft maar iets te gebeuren of er is weer een rampspoed. En ik vind dat, en dat sluit aan op de inleiding die ik, waar ik zojuist mijn betoog mee begon, dat we elkaar moeten helpen om de goede keuzes te maken. En de landspakketten, de liquiditeitssteun zijn nauw met elkaar verbonden, omdat we in die landspakketten afspraken maken met de landen, dus wederzijdse afspraken, om zaken te hervormen. Bijvoorbeeld op het gebied van het overheidsapparaat of de belastinginning. En dat probleemoplossend vermogen, daarvan kan ik in ieder geval concluderen dat onvoldoende is geweest om deze crisis af te wenden. De vraag is of die COVID-crisis, die was natuurlijk ook wel heel groot. En de eenzijdigheid van de economie maakt het ook extra kwetsbaar. Maar daarvoor hadden we natuurlijk ook al de gesprekken. We hadden ook al een groeiakkoord met Curaçao dat we overeengekomen waren. We hebben natuurlijk ook gekeken naar de orkaan Irma. Wat speelt er allemaal op Sint Maarten. En we waren in gesprek ook over een nieuw financieel kader voor Aruba. Dus de crisis die daarna gekomen zijn, hebben alleen nog maar meer duidelijk gemaakt dat we hier stappen moeten zetten. De heer De Graaf die vroeg ook in dit verband van is het niet een goed moment om de eilanden op te roepen om volwassener te worden. Ja, dat is toch maar even een metafoor denk van zijn eigen voorbeeld wat hij telkens noemde van zijn kinderen. Ik weet niet of dat helpt als je dan zegt van jullie moeten volwassen worden en dat ze dat dan ook worden. Maar volgens mij gaat het er meer om hoe kunnen we zien waar de onvolkomenheden zitten en hoe kunnen we elkaar daarbij helpen. En het COO, dat gaat een rol spelen om dat proces te begeleiden. En het is goed om toch telkens weer een oogschouw te nemen. De omvang van de eilanden is zodanig. Die is vergelijkbaar met middelgrote Nederlandse steden. En die hebben wel opgaves die vele malen groter zijn dan een stad heeft. Dus de vraag is het logisch om te veronderstellen dat ze dat allemaal zelf kunnen? Ik denk het niet, zeker niet in deze fase. En daar kan het COO een belangrijke rol in spelen. Mevrouw De Vries vroeg nog hoe zit dat traject van de COO nu in elkaar? Het is zo dat wij op 3 september bestuurlijk akkoord hebben bereikt in de Rijksministerraad. Daarbij is afgesproken om op 1 onderdeel een aanvullend advies te vragen aan de Raad van State. En dat advies is inmiddels ontvangen. En ik ben daar met de landen over in gesprek. Zodat dat uiteindelijk ook als totaal wetsvoorstel aan de Tweede Kamer en aan de staten van de landen gestuurd kan worden. Mevrouw De Vries vroeg ook naar de stand van zaken van de uitvoering van de landspakketten. Nou ja, dat is toch wel complexer dan gedacht. Dat heeft te maken met een gebrek aan uitvoeringscapaciteit. Soms ook politieke interferenties. Hè. De verkiezingen, we zien het hier in Nederland ook al, leiden soms tot een situatie dat een demissionair kabinet zit en dat er een fase is, zeker in Curaçao speelde dat, van een uitgaande regering, een inkomende regering. En in de tussentijd was het heel moeilijk om met beide partijen aan tafel te komen, omdat men zich niet gemandateerd voelde, gemachtigd voelde om zaken te doen. Daar hebben we dus tijd mee verloren. Maar ook op Sint Maarten bijvoorbeeld heeft de ombudsman een uitspraak gedaan die ertoe leidt dat een aantal van die salarisverlagingen niet geformaliseerd kunnen worden. Die zijn in de praktijk voor een deel wel uitgevoerd. Maar dan zie je dus dat lokale wetgeving maakt dat hetgeen wat je met elkaar hebt afgesproken in het kader van die landspakketten en de voorwaarden voor liquiditeitssteun niet geformaliseerd wordt. Dus dat zorgt voor hindernissen onderweg. Niettemin is het zo dat de landen alle 3 de eerste concrete stappen wel degelijk gezet hebben. En ik heb ook al eerder schriftelijk in de beantwoording van de schriftelijke vragen bij de begroting van 8 oktober laten weten dat er sinds de ondertekening van de landspakketten ruim 45 plannen van aanpak zijn vastgesteld. En nog eens bijna 20 plannen van aanpak in concept gereed zijn. En voor verschillende maatregelen kan de onderzoeksfase op korte termijn al worden afgerond en is de transitie gemaakt naar de uitvoeringsfase. Mevrouw De Vries vroeg specifiek naar de voortgang van een aantal thema's binnen het landspakket. Ik zal dat dan wat korter doen, voorzitter, dan anders dan hoor ik het wel. Financieel beheer, dat is een belangrijk punt. Daar zie je dat eigenlijk op alle landen op dit moment de eerste stappen gezet worden om dat goed op orde te krijgen. We hadden natuurlijk al CFT, CAFT die daar toe zich op hielden. Maar de onbalans in de begroting maakt dat alleen maar nog beter moet. Ook in de eigen accountantscontrole die verbeterd moet worden. Ten aanzien van de belastingdiensten, daar is echt nog wel een wereld te winnen. Daar ben ik wel geschrokken van de situatie zoals in sommige landen zich heeft voorgedaan, die overigens eerder ook hier in de Kamer besproken is. En dat moet echt op orde. Het kan niet zo zijn dat sommige mensen zo bevoorrecht zijn dat ze geen belasting hoeven te betalen omdat ze toevallig iemand kennen. Dat kan niet de werkelijkheid zijn. Dus dat is een proces wat ook in politieke zin in de landen
vastberadenheid vraagt. Dus op de eilanden zelf zie je dat het af en toe ingewikkeld is om over dit soort onderwerpen te spreken, omdat het allemaal kleinschalig is. Maar de proof of the pudding is in the eating. En het gaat er niet alleen om die plannen nu op te stellen, maar ze daadwerkelijk ook te implementeren. En te laten zien dat de inkomsten, gewoon op basis van de wetgeving die de landen zelf hebben vastgesteld, dat die ook binnenkomen. En niet dat sommige mensen gewoon uitstel krijgen en daarna nooit meer hoeven te betalen. Dat kan echt niet waar zijn. Maar goed, hier is een jarenlange negeren, wegkijken, verwaarlozing wel de grondslag voor. Dus dat moet allemaal wel opgepakt worden. En soms loop je tegen capaciteitsproblemen aan. Dan hebben wij, dat heb ik al eerder aangegeven dat wij bereid zijn om ook capaciteit ter beschikking te stellen. Nou, ten aanzien van de aanpak van corruptie en van ondermijning hebben we fors geïnvesteerd, ook als kabinet, om daar meer mogelijk te maken. Gemeenschappelijke recherche samenwerkingsteam, het OM, KRIP, OM, Aruba en het gemeenschappelijk hof worden gefinancierd met een structurele bijdrage uiteindelijk van 25 miljoen de komende jaren. En daarmee hopen we ook die ondermijningsaanpak structureel te maken. Toch een probleem is wat zeker in dat gebied van de wereld pregnant speelt. Grenstoezicht, daar gaan we ook in investeren. Dat is natuurlijk rijkstaak. Ook met de Koninklijke Marechaussee en de douane en ook de investeringen in de kustwacht spelen daar een rol in. En binnen de kaders van het protocol versterking grenstoezicht werken de landen momenteel samen met Nederland plannen van aanpak uit. En tot slot, ten aanzien van het verbeteren van de economie vinden momenteel 0 metingen plaats, waarbij gekeken wordt naar ondernemerschapsbeleid en het investeringsklimaat, maar ook naar arbeidsmarkt, stelsel van sociale zekerheid, heel belangrijk. En de eerste resultaten daarvan druppelen binnen en worden doorvertaald naar de implementatieagenda's, waarbij we voorrang geven aan concrete maatregelen die snel zichtbaar zijn en bijvoorbeeld ook aantrekkelijk maken, want dat is natuurlijk een van de problemen die met name op Curaçao speelt, dat de afgelopen 10 jaar nauwelijks economische groei heeft plaatsgevonden. Daar waar Aruba en Sint Maarten nog economische groei hadden, zie je dat op Curaçao dat gewoon niet heeft plaatsgevonden. En dat is ook een van de veroorzakers van de onevenwichtigheden en de oplopende nationale schuld. Dus daar moet echt slagen in gemaakt worden. Nou, mevrouw Buiten die vroeg nog of het voldoende scherp is en of we voldoende voor ogen hebben waar we naartoe werken. En of we kunnen concluderen en vinden dat de hervormingen een duurzaam succes zijn. Nou, allereerst, en ik heb dat eerder aangegeven, dit is geen probleem wat je even snel oplost overnight. Dit zul je echt gedurende een aantal jaren moeten doen. En net zoals hier in het parlement al speelt met wetgeving, speelt er daar nog veel meer. Er moet zoveel gerepareerd worden. Er moet uitvoeringsorganisaties gebouwd worden, dat je dat gewoon over een aantal jaren moet uitsmeren. Je moet ook in je planning doseren. Je kunt niet alles tot prioriteit verklaren, want dan is er niets meer prioriteit. Dus dat is een proces waar we elkaar af en toe even de nieren moeten proeven. Van zijn we misschien niet te ambitieus geweest, moeten een stapje terug. Maar uiteindelijk in die jaren moeten er alleen maar stappen vooruit worden gezet. Dat is het doel. Op dit moment bijvoorbeeld, als voorbeeld, zijn we de onderwijsstelsels aan het doorlichten. Een aantal van u heeft ook in de bijdrage aangegeven van het is belangrijk dat ook voor de jonge generatie er perspectief is op de arbeidsmarkt. Binnen, buiten Curaçao, Aruba of Sint Maarten. En dat mensen weer terug kunnen keren. Daarvoor is het belangrijk dat er economische ontwikkeling is, maar ook dat het onderwijs op orde is. En ook daar zie je dat er achterstanden ontstaan zijn in de diverse landen. Was dit het blokje landspakket? Nee, dat was nog niet, voorzitter. Kunt u het afronden? Dan gaan we naar de interrupties. De heer Seder die vraagt mijn aandacht voor de zorgen van de Caribische zijde over de werking van bepaalde hervormingstermijnen. Ik heb daar zo iets over gezegd, want ja, we willen vaak meer dan dat er kan. Dat is waar. Maar we hebben wel ruim de tijd uitgetrokken voor de uitvoering van die landspakketten. Dat is echt over een traject van 6 jaar dat gaat spelen. We zijn nu al een jaar bezig met totstandkoming van de Rijkswet, die nog in dit parlement ook behandeld moet worden. En aan de ene kant wil je een realistische planning hebben en tegelijkertijd moet er ook druk op blijven op het proces, omdat het anders verzandt in niets meer, zeg maar. Dan is er dadelijk geen urgentie meer en dan wordt die niet meer gevoeld en dan gaan we weer andere dingen doen. Dus dat COHO, dat probeert ook echt voor de langere termijn afspraken daarover te maken. Daar is voldoende capaciteit voor vrijgemaakt. En over een concreet voorstel van de landen om dit proces anders in te richten, zoals de heer Seder in zijn vraagstelling vermoedt, daar heb ik niks van gehoord. Dus we hebben gewoon goede afspraken over. En als ergens iets spaak loopt of er zijn goede redenen waarom iets niet kan, dan zijn we altijd bereid om naar te kijken. Maar we maken wel gezamenlijk een planning. Nou, en tot slot, voorzitter, op dit punt het allerbelangrijkste probleem, en mevrouw Buiten vroeg de aandacht voor, anderen ook, de uitvoeringskracht. De uitvoeringskracht is echt een heel groot probleem. En de enige manier om dat snel op te lossen is dat capaciteit vanuit Nederland beschikbaar wordt gesteld. Dat hebben we allereerst bij Sint Maarten gedaan naar aanleiding van de orkaan Irma.
Maar dat doen we nu ook op het gebied van vastgoedbeheer of financieel beheer of fiscaliteit, waarbij we expertise beschikbaar stellen aan de overheidsapparaat. Dan is het de bedoeling dat die onder gezag van het bestuur al daar komen tot concrete voorstellen. Ik moet zeggen dat ik op dit punt vind dat het wel wat sneller zou kunnen. We hebben meer aangeboden dan dat er geaccepteerd is, om het zo maar te zeggen. Dus het is ook een kwestie van takes two to tango. Mevrouw De Vries. Dank u wel, voorzitter. Allereerst ben ik benieuwd wanneer dan de voorstellen COHO wel naar de Tweede Kamer gaan komen. En ten tweede, ik hoor een heleboel plannen van aanpak. En dat is natuurlijk allemaal mooi, dat moet ook gebeuren. Maar uiteindelijk gaat het erom dat we resultaten zien. En ik ben wel benieuwd wanneer de staatssecretaris het een succes vindt. Dat die landspakketten zijn afgerond en dat we ook echt verbeteringen hebben gezien op het gebied van corruptie, op het gebied van de economie en op het gebied van goed financieel beheer, op het gebied van goed bestuur. Ja, ik ben het helemaal met mevrouw De Vries eens. Het plannen zijn mooi, maar het gaat uiteindelijk om de uitvoering en om het resultaat. En om een voorbeeld te noemen van die belastinghervormingen. Je kunt natuurlijk heel veel discussies hebben over hoe het allemaal moet. Dat is natuurlijk een aangelegenheid van het land zelf. Maar uiteindelijk moet je het wel implementeren en ook uitvoeren. En handhaven. En als mensen niet betalen, dan wordt er geïnd. Als mensen denken dat ze niet hoeven te betalen, terwijl ze volgens de wet wel moeten betalen, dan ga je daar achteraan. Dus je zorgt wel dat er niet een soort van klassenjustitie is. Dat sommige mensen volgens de wet wel betalen en anderen niet. En als je dat op orde hebt, dat systeem, en de inkomsten komen binnen, dan kun je voor dat domein zeggen dat het geslaagd is. Dan moet je ook bewaken dat het ook zo blijft. Maar dat is een belangrijke taak voor de organisaties. Dat is geen politiek vraagstuk, dat is een organisatievraagstuk, zou je kunnen zeggen. Nou, ten aanzien van de economie, dat is natuurlijk voor een groot deel ook afhankelijk van hoe COVID zich ontwikkelt en wat dat doet met het toerisme, laten we eerlijk zijn. Maar het vraagstuk van diversificatie zit in de landspakketten van bijvoorbeeld Curaçao en Aruba echt er wel in, omdat ja, men is gewoon te veel afhankelijk van alleen toerisme. Er zijn zoveel plannen en zoveel uitvoeringsplannen dat je per plan dadelijk moet gaan beoordelen wat waren de doelen en wanneer zijn ze gerealiseerd. We hebben daar 6 jaar voor uitgetrokken, dus het lijkt mij ook in de wijze van rapporteren naar de Kamer dat wij u informeren over de voortgang van de verschillende projecten. En ik vind het pas een succes als het echt ingevoerd is. Niet als iemand zegt we gaan het doen, dan vind ik het nog niet een succes. Dus volgens mij is het nu nog te vroeg om de balans op te maken. Kan ik in ieder geval zeggen dat er medewerking is van landen. Hoop ik dat dat ook zo blijft. Omdat al die dingen die wij in die landspakketten gaan doen, het overgrote deel waren zaken die de landen zelf al min of meer in de planning hadden staan. Dus dit helpt hen ook om het nu daadwerkelijk te gaan doen. En ten aanzien van uw vraag over het voorstel van Rijkswet. Ik hoop dat ik op afzienbare tijd, in ieder geval als we het eens zijn over de reactie naar aanleiding van het advies van de Raad van State, dat ik de Tweede Kamer, maar ook dat de staten daarover geïnformeerd zijn, zodat u het ook kunt behandelen in het parlement. Ja, nou, ik begrijp dat het een heel divers proces is, maar laat ik er één belangrijke uitpakken. De belasting hebben we al eerder de discussie over gehad natuurlijk. Ik denk dat dat een hele belangrijke is. Ik vind het prima, echt goed dat we solidair zijn, maar dat we daar ook wel een aantal randvoorwaarden aan verbinden. En ik vind dit wel een hele belangrijke. Dus de vraag is wel van, op het moment dat dit niet hard genoeg loopt, dat dit niet ingevuld wordt, dan denk ik, ja, dan gaan we wel geld weer geven. Maar vervolgens is de inning van de belastingen niet geregeld. Wanneer, zegt de staatssecretaris dan, dan heb ik een moment waarop ik ga toetsen en ik ook maatregelen eventueel ga nemen. Ja, nee, die vraag begrijp ik. Het is ook niet voor niets dat bijvoorbeeld de hervorming van de Belastingdienst en de belastinginning, dat die als prioriteit zijn aangewezen. Je kunt niet alles als prioriteit benoemen, maar dit is er wel eentje. En als dat niet volgens planning zou verlopen en je ziet dat er niet de gewenste resultaten oplevert, heeft dat natuurlijk ook consequenties voor de mate waarin je in volgende fases eventuele liquiditeitssteun zou verlenen. Dus daar zit ook wel druk achter, ook bij de landen, om daadwerkelijk hetgeen wat men zelf met ons heeft afgesproken ook te gaan realiseren. En wij kunnen assisteren als er kennis nodig is om iets op te zetten, omdat soms is het best ingewikkeld en complex. Maar het is uiteindelijk ook een kwestie van politieke wil, vastberadenheid in de landen om dit ook in hun hele wetgevingstrajecten te implementeren en ook vanuit de volksvertegenwoordiging te toetsen of de regering daar zich aan de afspraken houdt. Net zozeer is dat hier ook gebeurd.
En ja, ik denk dat de enige manier om dat goed te monitoren is op basis van de rapportages ook te zien, zit er voldoende voortgang in, komt men de afspraken na. En feitelijk doen wij dat nu al in de toekenning van liquiditeitssteun in de Rijksministerraad, waarbij we natuurlijk de beloftes die aan de voorkant gedaan worden over volgende fases en de resultaten uit voorgaande fases meenemen in de beoordeling of we al dan niet liquiditeitssteun toekennen. En dat is het mechanisme waarop dit gebaseerd is. Maar ik ben wel positief, laat ik het ook hier zeggen, over het feit dat, dat geldt zeker voor Aruba en Sint Maarten, dat ook ambtelijk gezien en bestuurlijk gezien er wordt meegewerkt. Voor Curaçao maak ik me gewoon net iets meer zorgen, omdat we daar heel veel tijd verloren hebben en dat ik dat het daar ook een beetje pijn gaat doen op dit moment. Dus ik hoop dat dat ook dat daar een been wordt bijgetrokken en dat het ertoe leidt dat we die tijd die we verloren hebben van deel kunnen inhalen. Ik hoop dat de voorzitter, de staatssecretaris, beknopt door de volgende 2 blokjes kan gaan. En dan kunnen we naar de tweede termijn van de Kamer. 2 blokjes, voorzitter. Allereerst de mensenrechten. De leden Koekoek en Bromet hebben een aantal vragen gesteld naar aanleiding van het rapport van Amnesty International dat afgelopen maandag verscheen. Ik heb inmiddels kennis genomen van dat rapport en er is mij gevraagd om schriftelijk te reageren. Ik maak in ieder geval gebruik van de mogelijkheid om dat nu al mondeling te doen in dit debat. Nou, Amnesty zegt dat de Nederlandse ondersteuning aan Curaçao verband houdt met vermeende mensenrechten schendingen. Ja, ik denk dat dit een misvatting is, voorzitter. Het is feitelijk onjuist dat Nederlandse diensten direct betrokken zijn bij de daadwerkelijke uitvoering van het Curaçaose vreemdelingenbeleid. De kustwacht CARIB, een samenwerking tussen de landen van het Koninkrijk, is geen Nederlandse dienst, dat is een Koninkrijksorganisatie. En alle inzet vindt plaats onder het lokale gezag. Nederland neemt dus geen verantwoordelijkheden over en heeft zeker geen toezichthoudende rol. Want dat migratiebeleid is een landsaangelegenheid. Het is aan de Curaçaose autoriteiten en de rechterlijke macht om te toetsen of de procedures voldoen aan het internationale recht en of de landen hun verplichtingen ten aanzien van de bescherming van mensenrechten naleven. Nederland biedt hulp en bijstand op verzoek van de landen, die ook onder lokaal gezag wordt uitgevoerd. En deze draagt bij aan de waarborging van mensenrechten en zal zeker nooit moeten leiden tot schendingen. De ondersteuning die Nederland biedt is daarbij ook niet altijd vrijblijvend. In het kader van de vreemdelingenbewaring heb ik er bijvoorbeeld bij Curaçao op aangedrongen om te komen met gedegen planvorming, waarbij ook de immateriële aspecten aandacht krijgen. Zo heb ik diverse keren richting uw Kamer en aan Curaçao benadrukt dat mensenrechtenstandaarden ook een rol spelen bij het verbeteren van de vreemdelingenbewaring in Curaçao. En zo is het bijvoorbeeld van belang dat er toegang is tot medische zorg, juridische bijstand, opleiding van personeel ten aanzien van bejegening van vreemdelingen, dat er passende huisregels zijn bij de verschillende regimes en dat er sprake is van een zinvolle dagbesteding. Ik heb meermaals in de afgelopen jaren bij het ministerie van Justitie van Curaçao het belang benadrukt om dit sneller op orde te brengen. De vraag is ook gesteld hoe Nederland met andere landen binnen het Koninkrijk werkt aan asielprocedures die recht doen aan de internationale standaarden. Nou, hierover is uw Kamer eerder geïnformeerd dat de landen onder andere ondersteund worden in de uitvoering van asielprocedure en de 3 EVRM-procedure conform hun internationale verplichtingen. Zo ondersteunt het ministerie van Justitie en Veiligheid en zijn uitvoerende diensten, onder andere de IND, Aruba en Curaçao bij het optimaliseren van de vreemdelingenketen. En hiervoor maakte het ministerie van JV in 2019, 20 en 21 7,2 miljoen euro vrij. Dit werd onder andere ingezet voor documenttrainingen en opleidingen hoor- en beslistechniek in het kader van asielprocedures. Dan heeft mevrouw Koekoek nog een vraag gesteld over de rechtsbijstand. Daar heb ik vorig jaar de motie van mevrouw Diertens uitgevoerd. In mijn brief hierover aan de Kamer, oktober vorig jaar, heb ik toegelicht dat Curaçao binnen de werkgroep onderlinge regeling vreemdelingenketen om hulp kan verzoeken. Bijvoorbeeld bij JNV. In gesprekken met Curaçao bleek dat zij NGO's om hulp hebben gevraagd bij het bieden van rechtsbijstand. En met die info is de motie dus in feite afgehandeld. Het is en blijft echter aan Curaçao om de rechtsbijstand voor vreemdelingen te organiseren en te bekostigen. Het in kaart brengen van de humanitaire noden in Curaçao is wat mij betreft echt iets tussen de hulporganisaties uit het maatschappelijk middenveld en de Curaçaose autoriteiten. En indien gewenst door Curaçao is Nederland bereid om deel te nemen aan deze gesprekken en daar waar mogelijk expertise te bieden. Mevrouw Koekoek verwijst in een van haar vragen op een periodiek mensenrechtenverdragenoverleg. Dit overleg richt zich primair op de vraag hoe mensenrechtenverdragen die nog niet in de Caribische landen van kracht zijn, daar in de nabije toekomst wel kunnen gelden. Denk bijvoorbeeld aan het verdrag van Istanbul in zaken het voorkomen en bestrijden van geweld tegen vrouwen en huiselijk geweld. Dat nu nog alleen in Europees Nederland en niet in de Caribische delen van het Koninkrijk geldt. Wil zo'n verdrag bekrachtigd kunnen worden, dan moet eerst de vereiste uitvoeringswetgeving op orde zijn. En in het mensenrechtenverdragenoverleg proberen de 4 landen samen de totstandkoming van zulke wetgeving te bevorderen.
Met haar vraag over standaarden rond rechtsbijstand en vreemdelingendetentie raakt mevrouw Koekoek aan verdragen die al wel in de Caribische landen gelden, in het bijzonder het EVRM. En die is niet aan de orde komen in dit overleg. Want de naleving van die verdragen is primair, dat hebben we al eerder aangegeven, aan de Caribische landen zelf. Hartelijk dank. Mevrouw Bromet. Ja, voorzitter, mijn vraag over mensenrechten schendingen die ging niet alleen over of het een bevoegdheid was van Nederland, maar ging ook over het geld dat wij geven, bijvoorbeeld aan detentie en grensbewaking. En op die manier hebben wij toch een invloed op wat daar aan de hand is. Ja, maar dat is ook een rol die we hebben. En die detentie, dat is alleen maar gedaan om de omstandigheden waaronder mensen gedetineerd zijn, om die te verbeteren. Omdat we natuurlijk ook gezien hebben dat dat nog niet volgens de standaarden was. En dat ik ook in alle overleggen, dat geldt overigens ook voor mijn collega's in het justitieel vierlandoverleg, bij de ministers van Justitie daarop aan hebben gesproken wat hun landsverantwoordelijkheid is, ook op basis van het statuut. En dit is nou zo'n voorbeeld van, er zijn afspraken gemaakt in de verantwoordelijkheidsverdeling tussen landen wie waarvoor verantwoordelijk is. En we hebben landstaken, we hebben rijkstaken. En daar waar het gaat om de rijkstaken zijn wij aanspreekbaar en ook op zijn minst mede verantwoordelijk. Als het gaat om landstaken is dat echt aan het land. En wij kunnen wel als het land Nederland helpen, bijvoorbeeld we kunnen Curaçao helpen om de omstandigheden te verbeteren. Dat kan door financiële middelen, door trainingen wat ik zojuist noemde, maar dat kan ook door expertise beschikbaar te stellen. En dat blijven wij ook doen. Maar het is niet zo dat wij dat kunnen afdwingen. Dat zijn niet de verhoudingen. En dus het gaat al helemaal te ver dat Nederland nu verantwoordelijk wordt gehouden voor hetgeen wat in Curaçao gebeurt op dit vlak. Dat is gewoon, laat ik zeggen, internationaal rechtelijk is dat gewoon niet juist. Nee, voorzitter, het gaat er ook niet om of Nederland verantwoordelijk gehouden wordt. Het gaat erom dat ik het onwenselijk vind dat er in het Koninkrijk der Nederlanden mensen in de gevangenis zitten die gedwongen worden of die in de gevangenis gehouden worden totdat ze gedwongen een verklaring ondertekenen dat ze zogenaamd vrijwillig vertrekken. Dat is niet in overeenstemming met vluchtelingenverdragen. Nee, en op het moment dat dus de landen niet zouden handelen conform internationale verdragen, we hebben daar eerdere voorbeelden van gezien, toen ging het over gewone detentie op Sint Maarten. Dan zie je dus dat uiteindelijk die landen daar ook op aanspreekbaar zijn en ook verantwoordelijkheid verdragen. Dus wij voeren hier het debat, maar dit debat zou ook gevoerd moeten worden in de landen die het betreft. Mevrouw Koekoek. Dank u wel, voorzitter. Ja, dat is ook precies natuurlijk de zoektocht steeds naar de verhoudingen. Maar waar ik dan wel benieuwd naar ben, vraag via u, voorzitter, aan de staatssecretaris, is hoe we dan artikel 43 van het statuut moeten interpreteren. Want daar hebben we natuurlijk staan dat het de verantwoordelijkheid is van het Koninkrijk om de waarde van het Koninkrijk te waarborgen. En in de tweede paragraaf van dat artikel staat nou precies dat we daar gezamenlijk voor het waarborgen van deze rechten, vrijheden, rechtszekerheid, deugdelijkheid, dat het een aangelegenheid is van het Koninkrijk. Dus ik begrijp dat we daar voorzichtig moeten zijn in waar we de verantwoordelijkheid leggen. Maar we moeten dat misschien wel als gezamenlijke opdracht als landen oppakken. Even niet juridisch geredeneerd ben ik het politiek met u eens dat we binnen het Koninkrijk elkaar hierop moeten kunnen aanspreken. Dat is ook het punt wat ik in mijn inleiding maakte. En dat ik dus vind, namens de Nederlandse regering, dat Curaçao meer moet doen om compliant te zijn aan verdragen waar ze zichzelf aan gecommitteerd hebben. Tegelijkertijd is de rol van Nederland, dus niet het Koninkrijk Nederland, om binnen de mogelijkheden, en voelen wij die verantwoordelijkheid ook, om de landen bij te staan. Maar dat is wat anders dan die verantwoordelijkheid overnemen, want de landen zijn nog steeds zelf in staat om deze procedures te verbeteren en op orde te brengen. En het artikel waar u naar verwijst is een ultimum remedium artikel, waarbij uiteindelijk als het echt niet anders kan en landen niet willen, niet kunnen, et cetera, dat dan Nederland een titel zou hebben om daarin te interveneren. Onze beoordeling daarvan is dat dat nu nog niet aan de orde is. Maar dat wij wel de landen aanmoedigen, en ik zeg het hier nog maar een keer, om die procedures te respecteren. En dat Nederland bereid is, en bereid is geweest ook, om daarbij te helpen. Ik denk dat dat op zich goed is, hè, dat we aangeven we zijn bereid om te helpen op verzoek. Dat doet goed aan de verhoudingen. Tegelijkertijd, dit is een probleem wat al langer speelt. Zouden we niet als Nederland met veel concretere acties kunnen komen? Namelijk bijvoorbeeld echt concreet technische assistentie aanbieden. Ook op het gebied van rechtsbijstand bijvoorbeeld. En dit ook, ondanks dat het dan niet de primaire doelstelling is van het periodiek overleg. Maar wel zien als een situatie waarin we dit zouden moeten opbrengen. Juist bijvoorbeeld vanwege artikel 3 EVRM. Nou,
En ik krijg toch zeer in dat artikel. Het is ook niet voor niets dat in Nederland hier dat debat daar altijd levendig over gevoerd wordt. En ik ben het ook met u eens dat als je dat legt langs de meetlat hoe het op dit moment in Curaçao wordt uitgevoerd, dat daar echt wel het een en ander op af te dingen is. Dus daar zijn we het niet over oneens. Tegelijkertijd is de vraag, wat kunnen we meer doen in deze situatie dan wat we gedaan hebben, namelijk hulp en bijstand bieden. Wat overigens niet altijd even gemakkelijk ging, laat ik er maar even bij zeggen. Niet zozeer van de Nederlandse zijde, want ook wat ik zojuist aangaf, de uitvoeringsdiensten van het ministerie van Justitie en Veiligheid hebben daar buitengewoon ruimhartig aan meegewerkt. Maar het moet wel van twee kanten komen, ook op dit moment. Dus wat mij een beetje verbaast is dat wij dit debat hier voeren, terwijl dit debat in de Staten van Curaçao ook gevoerd zou moeten worden. En dan gelegd moet worden naast allerlei andere prioriteiten die men natuurlijk ook heeft en waar men ook nog niet compliant is. Ja, kijk, dat kan ik me dus wel voorstellen. Hè. Nogmaals, dat verzoek dat moet er komen en het komt van twee kanten. Alleen wat ik hier erg lastig aan vind, voorzitter, is dat het dus niet een nieuw probleem is. En dat we misschien toch moeten zoeken naar manieren waarop je in plaats van passief op elkaar zit te wachten, elkaar actief de hand kan toesteken. Waarbij we het niet overnemen als Nederland, maar het bieden van bijvoorbeeld passief, het van nou kom maar met een verzoek en dan leveren wij technische assistentie. Dat zou in de huidige urgente situatie misschien over kunnen gaan naar een actief de hand uitsteken en zelf het voortouw nemen in dat gesprek. En dat hoor ik nu niet, voorzitter, voldoende terug in het verhaal van de staatssecretaris. Ik begrijp niet waar de obstakels zitten als wordt gezegd het moet van twee kanten komen. Nou, het moet van twee kanten komen, voorzitter. Dat heeft ermee te maken dat op het moment dat wij iets aanbieden, en dat is niet passief, dat is actief, dat dat ook geaccepteerd moet worden aan de andere zijde, dat is 1. En 2, het is toch een misvatting dat wij de afgelopen jaren alleen maar gewacht zouden hebben tot de vragen uit Curaçao zouden komen. Zo is het echt niet gegaan. We hebben dit onderwerp meerdere malen geagendeerd, overigens ook op verzoek van de Kamer. Omdat hier in deze Kamer veel waarde wordt gehecht aan dit onderwerp. We hebben ook middelen ter beschikking gesteld. We hebben in de begroting echt middelen daarvoor vrijgemaakt. Ik noemde net het bedrag van 7,2 miljoen euro. Laat ik zeggen, dat kunnen we niet afdoen als van dat wij alleen maar gewacht hebben totdat er gebeld wordt vanuit Willemstad, kunt u ons helpen. Ik denk eerder dat er meer energie van deze kant op zat dan van de andere kant. Sint-Eustatius. Sint-Eustatius, voorzitter. De leden Buiten en Kuzu van DENK hebben gevraagd hoe staat het nu met de stand van zaken als het gaat om de routetijdtabel, die ook eerder in de Kamer al besproken is. Nou, we hebben de vraag naar de duur van de ingreep en hoe lang moet die ingreep duren, hebben we natuurlijk heel vaak in orde gehad in de Kamer. Ik heb daarbij altijd aangegeven zo kort als mogelijk, maar zo lang als noodzakelijk. Dat was en is het uitgangspunt ook van de wet die hier in deze Kamer en ook in de Eerste Kamer unaniem is vastgesteld. En daarbij zijn meerdere dingen van belang. Ten eerste dat het openbaar lichaam Sint-Eustatius zich kan ontwikkelen tot een robuuste organisatie die het kabinet en uw Kamer ten tijde van de ingreep voor ogen hadden. En ten tweede dat we kunnen spreken van een basis van goed bestuur. En conform de motie Eusitok heb ik de regeringscommissaris aangespoord om in overleg met de Eilandsraad van Sint-Eustatius een routetijdtabel op te stellen voor de terugkeer naar de reguliere bestuurlijke verhoudingen. De regeringscommissaris heeft u in mei jongstleden een eerste opzet van die routetijdtabel toegestuurd. En daarnaast heeft de regeringscommissaris mij onlangs geïnformeerd dat de verder uitgewerkte versie van de routetijdtabel op 22 september jongstleden met de Eilandsraad achter gesloten deuren is besproken. De Eilandsraad wilde hier echter niet inhoudelijk op ingaan en heeft de regeringscommissaris verzorgd tot agendering van de routetijdtabel in de Eilandsraad. Deze vergadering kon echter op korte termijn niet doorgaan. Oorzaak was dat er toch niet helemaal duidelijk was bij de Eilandsraad wat de wettelijke kaders waren en wat de bevoegdheden waren op basis van de wet. De Eilandsraad had de plaatsvervangend griffier verlof gegeven en de beoogde vervanging was in strijd met de Wolbes. Onderdeel van de routetijdtabel is het benoemen van streefdata voor het afronden van die criteria uit de memorie van toelichting van de wet herstelvoorzieningen Sint-Eustatius. Deze afronding is nodig om tot de volgende fase over te kunnen gaan. Onder andere het overdragen van bevoegdheden aan de Eilandsraad. In afwachting van dit proces en in het kader van mijn toezegging in het Kamerdebat van 2 juni jongstleden heeft de regeringscommissaris tevens gekeken naar mogelijkheden tot versnellen. Een mogelijkheid is gevonden in het naar voren halen van het opleidingsprogramma voor politici. Dat was een van die voorwaarden. En dit programma gaat nog dit jaar van start, terwijl het oorspronkelijk pas voor volgend jaar gepland stond. Echter, ook hier geldt, takes two to tango, de regeringscommissaris is ook afhankelijk van de coöperatieve houding van de eilandsraadsleden. En ondanks heeft de Eilandsraad de huurverordening afgewezen die reeds meerdere maanden ter consultatie bij de Eilandsraad lag. En hierdoor loopt dat proces vertraging op.
En daarnaast heeft 1 lid van de Eilandsraad in de media kenbaar gemaakt dat hij in de toekomst tegen alle verordeningen zal stemmen die een relatie hebben met de ingreep door Nederland die hij een bezetting noemt. Omdat de Eilandsraad geen budgetrecht heeft op het moment, wenst hij ook niet meer over financiën geïnformeerd te worden. Voorzitter, de bereidheid van de Eilandsraadleden tot constructieve samenwerking en communicatie onderling en met de regeringscommissaris acht ik van groot belang voor de voortgang van het traject. En laat ik heel eerlijk zijn, hiervan blijkt op dit moment onvoldoende. Op dit moment praat de Eilandsraad nog steeds veel over de regeringscommissaris en weinig met de regeringscommissaris. En de leden van de Eilandsraad zoeken de pers op nog voordat er vragen zijn gesteld en zij de gelegenheid wordt gesteld om te reageren, de regeringscommissaris dus. Er worden grove beledigende woorden gebruikt door een aantal politici. En volgens mij, voorzitter, is dat niet echt bevorderlijk voor de samenwerking op het kleine eiland en om te komen tot die volgende fase van het proces. Dan kun je natuurlijk zeggen, ja, dat duurt allemaal te lang, die ingreep. Maar op het moment dat er geen voortgang wordt gemaakt over de voorwaarden die gewoon in de wet in deze Kamer door ons kabinet zijn vastgesteld, dan kom je ook niet naar die volgende fase toe. En dus ik zie op dit moment eigenlijk niet de gewenste houding om het te versnellen. Het komt echt van 2 kanten. En de Eilandsraad zal ook haar verantwoordelijkheid op dit vlak moeten nemen. Nogmaals, omdat die kaders die in die wet beschreven staan door beide parlementen unaniem zijn aangenomen. En ook uiteindelijk dat het kader is waarmee de regeringscommissaris in Sint-Eustatius moet werken. Prima, dank u wel. Een vraag nog van de heer Seder. Dan kunnen we daarna snel door naar de tweede termijn. Ja, voorzitter. Ik kies geen partij en ik hoor de staatssecretaris aan. En ik kan me nog wel een commissiedebat heugen waarin ook een motie is aangenomen van mijn kant en ook met een paar andere Kamerleden, waarin we aangaven om toch ook echt wel in gesprek te gaan. En ik heb begrepen dat dat gesprek veel later heeft plaatsgevonden of zou plaatsvinden. Dus inderdaad de september wat u aangeeft. Maar dat ook een periode later is dan wat we eigenlijk afgesproken zouden hebben. En u geeft aan dat er chagrijn zit bij de eilandsleden. Maar kunt u ook wel meegaan in het feit wat ik constateer? Namelijk dat wij hier afgesproken hebben dat er snel met de commissaris en met de eilandsraadleden gezeten zou worden. En dat die afspraak kennelijk ergens of niets nakomen of is verschoven. En dat daar ook een kern of een deel zit van de chagrijn. Kunt u dat erkennen en daarbij ook wat begrip tonen voor het feit dat kennelijk wij toch ook wel hier moeten constateren dat wat we toen tijdens het commissiedebat vroegen niet helemaal is uitgevoerd. Nee, dat laatste ben ik zeer met de heer Seder eens. En als de heer Seder chagrijnig zou zijn, dan zou ik dat ook wel begrijpen. Want de afspraak was dat die routetijdtabel er nu zou zijn. Ik heb ze juist toegelicht dat dat niet het geval is. Dus dat spijt mij zeer, want ik had hem ook graag willen zien. Maar het is een overleg wat moet plaatsvinden op Sint-Eustatius tussen de regeringscommissaris en haar plaatsvanger en de Eilandsraad. En ik constateer dat, laat ik zeggen, de uitingen die daar gedaan worden heel erg lijken op die van 3 jaar geleden die aanleiding waren voor de ingreep. En het gewoon buiten de wet plaatsen. Gewoon het een bezetting noemen en je niet meer aan de wet conformeren. En dat is nu juist het probleem. Dat was toen het probleem in 2018, dat is het nu misschien nog wel meer. En ik zou dus ook op willen roepen tot reflectie. Er is hier wel een wet vastgesteld in de Tweede Kamer. Het orgaan wat daarover gaat, met een aantal hele heldere criteria. En ik ben bereid om te versnellen. De regeringscommissaris is bereid te versnellen, maar dat vraagt ook van de Eilandsraad om diezelfde versnelling dan ook mee te nemen. Anders gaat het gewoon niet gebeuren. En dat debat en oogschouw nemende en de verwachtingen die daar gewekt zijn, kan ik me uw houding helemaal voorstellen. Dat heb ik zelf ook, want ik denk, ja, ik had die tabel liever wel gehad. En ik hoop dat die er snel komt. Helder. Mevrouw de Vries nog, graag ook kortpuntig. De voorzitter heeft haast. Een onderwerp wat eigenlijk niet in de blokjes paste, maar wat in de brief beantwoord is. En dat is Bonaire International Airport. Ik had het natuurlijk bij klimaat of duurzaamheid kunnen doen, maar dat vond ik ook niet helemaal passend. En ik stoorde me eigenlijk een beetje aan een passage in de brief over de financiering. En daar leek gezegd te worden van ja, het kan pas de uitbreiding en de veiligheid in op orde brengen op het moment dat het eiland dat financieel ook kan dragen. En ik was wel benieuwd hoe de staatssecretaris nu kijkt naar een gemeente van 20.000 inwoners die een internationale luchthaven in de lucht zou moeten houden. Of dat puur en alleen een taak van die gemeente is.
Nou kijk, Bonaire is eigenaar van de luchthaven. Dus in die zin ligt er een belangrijke rol. Tegelijkertijd is de luchthaven de lifeline, zou je kunnen zeggen, voor de economie. In ieder geval voor toeristen, het overgrote deel. En is dus ook wel een business case te maken rondom die luchthaven. Ook eventuele investeringen kun je daarop maken. Het probleem bij sommige discussies over luchthavens, ik wil er niet te veel over uitweiden in het begroting koninkrijksrelaties, is natuurlijk dat vraag en aanbod niet helemaal in evenwicht zijn, waardoor er verliezen geleden worden. Dat is in Bonaire in principe helemaal niet aan de orde. Dus een goed functionerende luchthaven. En de vraag of je zou willen uitbreiden heeft ook te maken met de vraag die ik zojuist in het debat met mevrouw Bromet aan de orde had. Van waar wil je als eiland naartoe? Wil je fors groeien met je toeristen of wil je dat niet? En wat voor luchthaven past daarbij? Ja, en als u dan vraagt, is het puur een taak? Ja, formeel ligt dat bij het openbaar lichaam. Maar ook het ministerie van INW zou natuurlijk vanuit het principe van ik doe een investering die op de lange termijn rendabel gemaakt wordt, daar wellicht een bijdrage aan kunnen leveren. We hebben natuurlijk eerder, als het gaat om infrastructuur in het kader van de regio-envelop, tal van investeringen helpen financieren, die uiteindelijk daardoor wel ervoor zorgen dat er toegang was tot de eilanden, wat natuurlijk heel belangrijk is. Ja, voorzitter. Ik begrijp dat er vast een business case te maken zal zijn. Alleen de vraag is wel, nog even afgezien wat je van vliegen vindt. Dit is inderdaad een levenslijn voor het eiland. En wat wij begrepen hebben is dat er ook gewoon veiligheidsissues zijn. Met het parkeren van de vliegtuigen. Dus ik vind dat wel dat ook dan met prioriteit opgepakt moet worden als de veiligheid in het geding zou zijn. Ja, de laatste punt, voorzitter, daar moet ik het antwoord schuldig blijven. Daar is mij niets van bekend. Wat niet wil zeggen dat het niet zo is, maar dit is ook de verantwoordelijkheid van INW. Ik wil er best even kijken of ik dat kan uitzoeken en daar een tweede termijn op terug kan komen. Prima, dan houden we dat er goed. Tot zover de termijn van de regering. Gaan we over naar de tweede termijn. De eerste spreker is dan de heer De Graaf van de fractie van de Partij voor de Vrijheid. En de heer De Graaf heeft 20 seconden, dus 1 motie. De Kamer gehoord te beraadslagen en constateren dat andere landen in het Koninkrijk voorwaardige landen binnen het Koninkrijk zijn. Overwegende dat het dekolonisatieproces juridisch is afgerond. Overwegende dat het sociaal-emotionele deel van de dekolonisatie juist een autonome situatie vereist. Overwegende dat een crisis als de huidige een uitstekend momentum genereert om de volwassenheid van de andere landen te bekrachtigen en verder te stimuleren. Verzoekt de regering het overleg met de andere landen te gebruiken om snel werk te maken van de finale afronding van het dekolonisatieproces, zodat de andere landen het Koninkrijk over 5 jaar kunnen verlaten en gaat over tot de orde van de dag. Dank u wel. Dan mevrouw Aukje de Vries van de fractie van de VVD. Dank u wel, voorzitter. Dank ook voor de beantwoording van de kant van de staatssecretaris. Ik vind het mooi om te zien hoe de betrokkenheid van alle woordvoerders bij de eilanden ook weer terugkomt in de bijdrage. We kunnen misschien wel eens van de oplossingen wel eens wat verschillen van mening, maar ik hoop ook dat we daar met respect voor elkaar mee omgaan. Ik denk dat we allemaal voor ogen hebben dat we het beste willen doen voor de mensen op de eilanden en ook voor de ondernemers op de eilanden. Ik hoop dat we dat in de toekomst ook kunnen vasthouden. Dan een paar losse punten nog. De landbouw, dat is een terugkerend onderwerp. Mevrouw Van den Berg komt er ook regelmatig op terug. Mijn voorganger André Bosman ook. Ik vind echt daar wel meer tempo. Het blijkt allemaal bij onderzoeken, leuke pilotjes en leuke tuintjes aanleggen en dat soort zaken. Maar ik denk, laten we er echt tempo mee maken en kijken of we dat serieus kunnen oppakken. Dus daar graag nog een reactie van de staatssecretaris op. De landspakketten. Ik hoop dat we en financieel beheer belastingen, maar ook de aanpak van corruptie, de veiligheid op de eilanden, dat we daar ook prioriteit van kunnen maken en alle zaken die daaromheen zitten rondom veiligheid. Want ik denk dat dat een belangrijke basisvoorwaarde is. En ik zou het jammer vinden dat we daar niet genoeg aandacht aan besteden binnen die landspakketten. Dan zal zo dadelijk mevrouw Van den Berg een motie over de energieprijzen indienen, mede namens mij. Ik blijf overigens wel van mening dat we moeten kijken naar de kostenkant. Omdat ik denk dat dat beter is als we die verlagen dan dat we steeds het inkomen of nutsvoorzieningen blijven subsidiëren. De motie, daar is al meer over gesproken, de motie over het minimumloon en de bestaanszekerheid. Daar zal D66 zo een motie mede namens ons voor indienen. Ik denk dat dat een belangrijke stap is. Ik had eigenlijk het heel goed gevonden als het kabinet dat gewoon gedaan had voor 2022. En ook in demissionaire status had ik dat prima te verdedigen gevonden, gelet op de brede draagvlak wat daarvoor is in deze Tweede Kamer. Dan heb ik zelf nog 2 moties. De eerste motie, die gaan beide over financieel beheer. Dat zal mensen misschien niet helemaal
verbazen. De Kamer gehoord de beraadslaging. Overwegende dat de Algemene Rekenkamer ten aanzien van de BES-eilanden constateert dat er gebrek aan aandacht is voor de structurele financiële gevolgen van de met de bijzondere uitkering te realiseren verbeteringen zoals onderhoudskosten. Constaterende dat in Saba bijvoorbeeld wel incidenteel is geïnvesteerd in de verbetering van het afvalbeheer, maar dat onvoldoende rekening is gehouden met de structurele kosten, verzoekt de regering als er incidenteel wordt geïnvesteerd op de BES-eilanden altijd nadrukkelijk de daaruit voortvloeiende structurele uitgaven mee te nemen en af te wegen en uiterlijk 1 april 2022 aan te geven in de richting van de Tweede Kamer hoe hier invulling aan wordt gegeven. En gaat over tot de orde van de dag. En deze motie is mede ondertekend door mevrouw Van den Berg en mevrouw Wuiten. En dan mijn tweede en laatste motie, voorzitter. De Kamer gehoord de beraadslaging van mening dat het uitermate zorgelijk is dat Bonaire en Sint-Eustatius dan wel de jaarrekening te laat gereed hebben. Dan wel dat er sprake is van het onthouden van een oordeel of een afkeurende verklaring van de accountant. Overwegende dat het financieel beheer op Bonaire en Sint-Eustatius dus de punten ook nog te wensen overlaat. Verzoekt de regering ervoor te zorgen dat het financieel beheer op Bonaire en Sint-Eustatius, waaronder de jaarrekening zo snel mogelijk, maar uiterlijk 2024 op orde wordt gebracht en daarvoor de noodzakelijke ondersteuning te leveren. En gaat over tot de orde van de dag. En deze motie is ook mede ondertekend door mevrouw Van den Berg. Dank u wel, voorzitter. Dank u wel. Dan mevrouw Buiten van de fractie van D66. Voorzitter, bedankt. En de staatssecretaris natuurlijk ook bedankt voor zijn toch wel echt gedreven en betrokken reacties en toelichtingen op verschillende zaken. Gisteren sprak ik natuurlijk bij een medespeech over de resilient state en dat wens ik echt toe. Dat meen ik. En ik hoop ook dat deze woorden blijven resoneren in de inzet en de samenwerking die we dagelijks met elkaar natuurlijk zullen opzoeken. Ten gunste van en ter verbetering van posities van mensen op de Caribische eilanden en in onderling overleg. Ik hoop dat, ik zou bijna willen adviseren aan de staatssecretaris om te zeggen, ja, pak die hervormingen als het gaat om de vraag die ook mijn collega heeft aangegeven voor wat betreft het resultaatgerichte van de hervormingen. Pak dat op. Ik zou bijna zeggen, maar echt in ownership. Misschien moet er een conferentie op komen. En voor wat betreft het herstel van de democratie op Sint-Eustatius ben ik bezorgd en zou ik hopen dat de staatssecretaris kan toezeggen dat die motie die als afgedaan in de stukken staat toch weer als actief en pending wordt getypeerd. En daarnaast wil ik graag door, voorzitter, met 3 moties. De Kamer gehoord de beraadslaging, constateren dat het besluit over het verhogen van het minimumloon en de uitkeringen op Bonaire, Sint-Eustatius en Saba in 2022 uitblijft vanwege de demissionaire status van het kabinet. Overwegende dat het werkgevers- en werknemersorganisaties het verhogen van het minimumloon en de uitkeringen op Bonaire en Saba steunen en in overleg op Sint-Eustatius is geconstateerd dat een verhoging nog niet aan de orde is. Van mening dat het verhogen van het minimumloon en de uitkeringen ook in 2022 nodig is om armoede te bestrijden en op koers te blijven in het tijdspad richting het eikpunt van het sociaal minimum. Verzoekt de regering om het minimumloon en de uitkeringen te verhogen op Bonaire en Saba per 1 januari 2022 met 10% en dit de financiering uit de verlaging van de AOV. Verzoekt de regering om ten behoeve van toekomstige stappen om het wettelijk minimumloon en de uitkeringen te verhogen in de richting van het eikpunt sociaal minimum te verkennen of en zo ja op welke wijze de AOV-gerechtigde leeftijd verhoogd kan worden waarbij de financiële besparing die dit oplevert ingezet wordt voor de verdere stappen om de inkomenspositie van inwoners op Caribisch Nederland te verbeteren. En gaat over tot de orde van de dag, ondertekend Wuiten, Van den Berg, De Vries, Zeder, Koekoek en Simons. Weet iedereen wat het is? IOAV? IOAV? Bijzondere uitkering vanuit de sociale verzekeringen. Dus zullen we dat afspreken dat we dat anders voluitschrijven bij een wijziging? Ja? De tweede motie, als het kan, voorzitter. De Kamer gehoord de beraadslaging constateringen dat de cultuurondernemers op Curaçao, Aruba en Sint Maarten een behoefte hebben aan technische ondersteuning en financieringsopties. Overwegende dat de cultuursector een belangrijke bijdrage kan leveren aan de diversificatie van de economie. Van mening dat de cultuursectoren van alle 4 de landen elkaar kunnen ondersteunen en verrijken. Verzoekt de regering om te verkennen onder welke randvoorwaarden de dienstverlening van cultuur en ondernemen, die recent ook beschikbaar is gesteld voor de BES, open kan worden gesteld voor Curaçao, Aruba en Sint Maarten en gaat over tot de orde van de dag. Die is ondertekend door Wuiten, Koekoek, Zeder, Bromet en Simons. En als laatste
Voorzitter. De Kamer, gehoord de beraadslaging, constaterende dat klimaatverandering het gehele Koninkrijk treft, de Caribische delen in het bijzonder, overwegende dat milieubescherming een van de doelstellingen is van artikel 3 van het LGO-besluit en dat artikel 37 van het statuut bepaalt dat de landen overleg plegen over zaken die hen gemeenschappelijk raken, van mening dat het bestrijden van klimaatverandering en de gevolgen hiervan onvoldoende onderwerp van gesprek zijn in het Koninkrijk, nog voorkomen in de landspakketten, verzoekt daarom de regering om het bestrijden van klimaatverandering en de gevolgen hiervan onderwerp van gesprek te maken tijdens het premiersoverleg en de samenwerking hierop te verstevigen. En gaat over tot de orde van de dag. Ondertekend door Wuiten, Koekoek, Seder, Van den Berg, Bromet en Simons. Daarmee kom ik aan het einde. Ik heb nog een minuutje over. Ik wil graag bevestigen dat ik de samenwerking enorm apprecieer. Dat het eerste debat is geweest hier plenair met een medespeech. En dat ik echt uitkijk naar een nieuwe hoofdstuk voor het Koninkrijksrelaties. En bijzondere dank aan de voorzitter en ook dank aan de staatssecretaris voor zijn uitvoerige toelichting. Dank. Mede namens de staatssecretaris bedank ik u daar weer voor. Wij spreken ook met één mond vanavond. Mevrouw Kuiken, u heeft 1 minuut. Het woord is aan u. Ik heb 1 staan, maar als u er 2 van wilt maken, kan dat. Kijk, dat kan vinden toch? Op ik dat. Complementeren met Het doet mij een beetje zeer dat u de behoefte voelt om zich te verontschuldigen voor een zeer oprechte emotie die op een zeer oneerbare wijze wordt geadresseerd. Ik wil u vragen dat niet te doen. Uw emotie was oprecht en zeer gepast. En de kwalificaties die daar vervolgens op worden losgelaten, die waren niet gepast. En wellicht dat de maker daarvan, dat die misschien straks nog een excuus wil maken, dat zullen we zien. Maar ik hoop dat u zich niet verplicht voelt om u te verontschuldigen voor iets waar eigenlijk een gebrek is aan is in deze Kamer. En dat is oprechte betrokkenheid, zeker als het om dit soort misstanden gaat. Voorzitter, dank voor de steun. Nee, ik verontschuldig me niet voor mijn felheid. Ik probeer alleen nog een extra laag eraan te geven. Dat mijn betrokkenheid niet alleen maar komt omdat ik veel op de eilanden kom, maar ook omdat ik me een klein beetje kan inleven. Onvergelijkbaar natuurlijk qua grootheid. Maar waar zij dagelijks tegenaan lopen en dat je keuzes moet maken. Oh, heb ik wel of niet een luier? Kan ik wel of niet eten kopen? Kunnen we wel deze maand wel of niet de huur betalen? En of hebben we überhaupt een dak boven ons hoofd? En dat raakt mij inderdaad. Dank u wel. Dank u wel. Dan mevrouw Van den Berg van het CDA. Dank u wel, voorzitter. Voorzitter, ik heb 2 moties. Natuurlijk eerst dank aan de staatssecretaris voor de antwoorden. En in ieder geval ook dus
onze kant alle steun voor verhoging en van het minimumloon en ook van de uitkeringen op de eilanden. Dan, voorzitter, de Kamer gehoord de beraadslaging, constateren dat de energieprijzen recentelijk in zowel Europees Nederland als in Caribisch Nederland gestegen zijn, dan wel zullen stijgen. Van mening dat dit leidt tot onevenredig negatieve effecten in de toch al beperkte bestedingsruimte van kwetsbare gezinnen op de BES-eilanden, verzoekt de regering bij de uitwerking van compenserende maatregelen voor de gestegen energieprijzen in Europees Nederland, Bonaire, Sint-Eustatius en Saba mee te laten lopen in de uitwerking van deze maatregelen op vergelijkbare wijze als dat met het coronasteun is gebeurd. En gaat over tot de orde van de dag. En deze motie is mede ondertekend door collega's Seder, Buiten en mevrouw Aukje de Vries. Dan, voorzitter, ik heb al gezegd, het is ook heel belangrijk dat jongeren perspectief wordt geboden. En ook dat de eilanden meer zelfvoorzienend kunnen worden. Want dat houdt ook, ja, is het voor jongeren ook leuker om er ook te blijven. De Kamer gehoord de beraadslaging, overwegen dat het belangrijk is de economie op de BES-eilanden verder te ontwikkelen en te diversificeren. En dat start-ups hierbij van belang zijn. Overwegen dat het belang van meer zelfvoorzienend worden jong moet worden meegegeven. Verzoekt de regering een agrarisch onderwijsplan te maken voor het primaire onderwijs op de BES-eilanden. Verzoekt de regering een kaart te brengen voor welke regelingen start-ups op de BES-eilanden wel en niet in aanmerking komen en gaat over tot de orde van de dag. En deze motie is mede ondertekend door de collega's Seder en Aukje de Vries. Voorzitter, ik wil u in ieder geval ook bedanken. Maar ik hoop ook op deze wijze met de meerdere moties die ook door meerdere mensen zijn ingediend, dat we op die manier kunnen blijven samenwerken. Dank u wel. Heel goed, dank u wel. Dan mevrouw Bromet van de fractie van GroenLinks. Nog iets lager. Voorzitter, ik heb 2 moties. De Kamer gehoord de beraadslaging, constaterende dat uit een recent rapport van Amnesty International blijkt dat op Curaçao asielzoekers de toegang tot een asielprocedure wordt ontzegd, zonder proces worden opgesloten en er sprake is van mishandeling en uitbuiting op structurele basis. Constaterende dat Nederland de grensbewaking van Aruba en Curaçao mede financiert en hiermee bijdraagt aan een systeem waarin structureel mensenrechten worden geschonden, verzoekt de regering de steun aan grensbewaking van Aruba en Curaçao voorwaardelijk te maken aan het stoppen van mensenrechtenschendingen en het bieden van toegang tot een asielprocedure in lijn met het VN-vluchtelingenverdrag en gaat over tot de orde van de dag, mede ingediend namens mijn collega Koekoek. En de tweede motie, de Kamer gehoord de beraadslaging, constaterende dat het niet hebben van een BSN voor studenten uit Caribisch Nederland het kunnen studeren in een Europees deel van Nederland bemoeilijkt op een praktisch niveau. Constaterende dat er reeds onderzoek gedaan wordt naar de invoering van het BSN in Caribisch Nederland, verzoekt de regering het onderzoek naar het invoeren van het BSN in Caribisch Nederland zo spoedig mogelijk af te ronden en indien uit dit onderzoek geen onoverkomelijke contra-indicaties blijken, de benodigde wetswijzigingen bij de Kamer aanhangig te maken en gaat over tot de orde van de dag. Mede namens mijn collega's Buiten en Seder. En tot slot, voorzitter, wil ik de staatssecretaris hartelijk danken voor het debat. Heel goed. Een vraag van mevrouw Kuiker. Laura? Ik vind deze laatste motie vind ik... sorry? Even overnieuw begonnen, want de microfoon stond nog niet. Oké. Deze laatste motie vind ik heel waardevol, omdat het heel veel belemmerend werkt om allerlei zaken mogelijk te maken. Dus goed dat het punt wordt gemaakt en ik zou graag mee willen tekenen. Nou, natuurlijk. Mijn linkse vriend van de PvdA mag altijd meedoen. Heel goed. Dan geef ik u een pen en mag u de naam eronder schrijven. Stukje service. Dan de heer Seder van de fractie van de ChristenUnie. Ja. Dank u wel, voorzitter. Dank ook voor de uitwisseling. Ik heb een motie. De Kamer gehoord de beraadslaging, constaterende dat er geen totaalbeeld is van de aard en omvang van mensenhandel in het Caribisch deel van het Koninkrijk. En het kabinet daarom wil inzetten op het versterken van de informatiepositie. Constateert dat de Nationaal Rapporteur Mensenhandel in Europees Nederland signaleert, duidt, rapporteert en adviseert over ontwikkelingen op het gebied van mensenhandel, maar geen mandaat heeft op de BES-eilanden of in de landen. Overwegende dat in 2022 in het Koninkrijk een herziening plaatsvindt van het
Memorandum of Understanding van samenwerking ter voorkoming en bestrijding van mensenhandel en mensensmokkel verzoekt de regering in aanloop naar de herziening van het Memorandum of Understanding te bezien hoe de signalering en aanpak van mensenhandel en de opvang van slachtoffers kan worden verbeterd en hierbij de nationaal rapporteur en eventuele uitbreiding van dienstmandaat te betrekken en gaat over tot de orde van de dag. Voorzitter, daarnaast weten we dat de toeslagen wat treffen elektra, water en telecom aan het einde van het jaar gaat stoppen. Ik hoop dat we een oplossing kunnen vinden, maar ik weet ook dat we daarvoor bij EZK moeten zijn. Zou ik een brief van het ministerie voorafgaand de begroting van EZK kunnen krijgen, hoeveel dat ons incidenteel gaat kosten. En dan kijk ik wat mogelijk is binnen met de EZK-woordvoerders. Maar ik hoop dat u met me eens bent dat dit iets is waar we misschien naar moeten kijken, zodat de eilandbewoners niet dubbel geraakt worden op het gebied van energie. Dank u wel. Dank u wel. Dan mevrouw Koekoek van de fractie van Volt. Dank u wel. En ook veel dank aan de staatssecretaris voor de antwoorden uiteraard. 2 moties. De Kamer gehoord de beraadslaging overwegende dat de rechten van Venezolaanse vluchtelingen op Curaçao onvoldoende beschermd worden. Overwegende dat de beschermingsprocedure in Curaçao als bedoeld in artikel 3 EVRM niet voldoet aan de internationale standaarden. Dat het verkrijgen van rechtsbijstand voor vluchtelingen in veel gevallen niet mogelijk is. En dat vluchtelingen, waaronder kinderen, onder ondermaatse omstandigheden in detentie worden gezet of zonder geldige procedure naar het land van herkomst worden teruggestuurd. Overwegende dat Nederland op grond van het statuut voor het Koninkrijk der Nederlanden zorg behoort toe te dragen voor het waarborgen van menselijke rechten en vrijheden, verzoekt de regering om ondersteuning te bieden aan het maatschappelijk middenveld ten einde de mensenrechten schendingen te bestrijden en verzoekt de regering om de benodigde technische assistentie, ervaring en expertise in te zetten om Curaçao te assisteren bij de aanpak van de bovenstaande problematiek en gaat over tot de orde van de dag. En deze is mede ingediend door collega's Wuiten, Simons, Bromet en Kuzu. Volgende motie, ik zal heel snel. De Kamer gehoord beraadslaging overwegende dat Amnesty International op 11 oktober 2021 het rapport nog steeds niet veilig, Venezolanen kregen geen bescherming op Curaçao publiceerde. Overwegende dat Nederland zich volgens dit rapport onvoldoende in heeft gezet voor de bescherming van mensenrechten van Venezolaanse vluchtelingen op Curaçao. Verzoekt de regering om binnen 2 maanden een schriftelijke reactie op de bevindingen uit het rapport aan de Kamer te sturen, waarbij een bijzondere aandacht wordt besteed aan de aanbevelingen. En verzoekt de regering om deze schriftelijke reactie te bespreken met de landen van het Koninkrijk in het eerstvolgende periodiek overleg van de Mensenrechtenverdragencommissie en de uitkomsten van dit overleg met de Kamer te delen en gaat over tot de orde van de dag. En deze is mede ondertekend door collega's Wuiten, Simons, Bromet en Kuzu. Dank u wel. Ook uw spreektijd was 1:29, nou 1:27, maar dat ronden we dan af tot 1 minuut. Maar u bent al net zo'n evenwichtskunstenaar als de heer Seder. De laatste spreker van de zijde van de Kamer is mevrouw Simons van de fractie van Bijen. Dank u voorzitter en afsluitend aan dit constructieve debat 3 moties. De Kamer gehoord de beraadslaging constaterende dat de onafhankelijke landen binnen dit koninkrijk, te weten Aruba, Curaçao en Sint Maarten, disproportioneel hard geraakt zijn door de COVID-19-pandemie dan Europees Nederland. Constaterende dat zij leningen hebben ontvangen in de vorm van liquiditeitssteun om de fatale sociale en economische klappen van de wereldwijde coronacrisis op te vangen. Overwegende dat die liquiditeitssteun noodzakelijk is om de coronacrisis te overleven, de bevolking niet verder de armoede in te duwen en om in de meest basale levensbehoeften te blijven voorzien. Overwegende dat de economieën van de onafhankelijke landen bij lange na nog niet zijn hersteld van de coronacrisis en er voor de coronacrisis al grote armoede heerste en de terugbetalingsplicht van de liquiditeitssteun gelden opslokt die de onafhankelijke landen nodig hebben om de economische gevolgen van de crisis de komende jaren nog op te vangen, verzoekt de regering om te bezien of en hoe de terugbetalingsplicht van de onafhankelijke landen met betrekking tot de liquiditeitssteun kan worden kwijtgescholden en gaat over tot de orde van de dag. De Kamer gehoord de beraadslaging constaterende dat door de grootschalige armoede op Aruba, Curaçao en Sint Maarten een kwart van de bevolking voedselhulp nodig heeft gehad tijdens de coronacrisis. Constaterende dat deze voedselhulp tot 1 oktober 2021 door Nederland werd bekostigd, maar het sinds 1 oktober aan de onafhankelijke landen zelf is om de broodnodige voedselhulp te continueren. Overwegende dat de onafhankelijke landen de continuatie van voedselhulp hebben opgepakt, maar dat hun economieën bij lange nog na niet zijn hersteld van de coronacrisis
coronacrisis, waardoor het nog maar de vraag is of zij in staat zijn om deze hulp zelfstandig voor te zetten in 2022. Overwegende dat de ondersteuning van de meest kwetsbare groepen in hun primaire levensbehoeften nog niet structureel is belegd. Verzoekt de regering om, gezien de noodsituatie van mensen in armoede op de onafhankelijke landen, het bekostigen van de noodzakelijke humanitaire hulp, zoals voedselhulp, onderdak en medische zorg, in ieder geval in 2022 te blijven financieren en de basisbehoeften voor iedereen op de eilanden, waaronder ook ongedocumenteerden, te garanderen. En gaat over tot de orde van de dag, mede ondertekend door lid Koekoek. En dan, voorzitter, ten slotte. De Kamer gehoorde beraadslaging, constaterende dat het Nederlandse onderwijs een eenzijdig verhaal vertelt over het Nederlandse koloniale verleden, constaterende dat vrijheidsstrijders en verzetshelden zoals Tula daarmee onderbelicht en onbekend zijn in Nederland, terwijl ze als voorbeeld van zwart Nederlands antikoloniaal verzet thuis horen in de geschiedenisboeken. Overwegende dat we daarmee niet alleen een archief aan verhalen over zwart leiderschap, talent en verzet verliezen, maar ook de collectieve herinnering aan wat we als samenleving hebben doorstaan, waar we vandaan komen en hoe die geschiedenis ons heden kleurt, verzoekt de regering meer ruimte in de begroting vrij te maken voor het opgraven, uitbreiden en archiveren van verhalen over verzetstrijders en verzetshelden tegen het Nederlands koloniale bewind en dergelijk onderzoek uit te besteden aan representatieve organisaties uit Caribisch Nederland en organisaties zoals de Black Archives en gaat over tot de orde van de dag, mede ondertekend door het lid Koekoek. Dank u, voorzitter. Dank u wel. Dan schors ik tot 7:10. En dan gaan we luisteren naar de staatssecretaris. O mic está apagado, Javier. Vita me repagar. Ja, agora sim. Em outra zona. Botar assim coisa que comunicação tá bini e vai. Agora sim? Sim, papel, sim. Sim, me permite morar assim aqui. Não maneira tão normal, para sombra que me nota na casa aqui. Nossa secretária que me tem hobby com os master zona junto conosco. So nang nossa live que tu vai voor de Tweede Kamer wat dando senhor Knop so em contestar 10% na bisona neti. 10%, pero mientras tanto nos começar programa também setor com nós seis. Qual programa? Charlo Valley. Não, até bem no board, até bem no board. Na mi wa aqui com nossa pone. Mudar assim aqui, porque me mesa tra estúdio hoje, pero me mesa no awak sim no board da comissão. Ok. Sim, no board at sarta comissão. Paco ele de prensa aí na corso. Pero mantém é diferente, mas basta interessante hoje, não? Me espero com emoção, então me arranha par de comentários que nós escutamos. Me espero de coração com emoção de aboneiro para risa e minimum loan, e situação de bijstand passa. Então, esta maneira mostrar-me que esta vai passar de como sobre diferente gente a entregar a mesma solução. Então, agora me quero que esta chance passa, então, eu me felicitar, ou eu me felicitar e isso não é boneiro, sendo estar seguro. Emoção que logra passa para superar Jesus aia a dura
Então, a orça basta. Porque a visa custa por stap. Então, Jesus vai e não tem dentro isso que não tá. Mas o que nós dona argumento mesmo com o ministro de SOE de Corsau aduna está possível a visa é bastante. Então, ele não também busca trabalho mais. Mesmo argumento o ministro de SOE também a mencionar havia passado durante o programa aqui. Agora que apontei de como também assim algo esse situação bastante na Corsau. Correcto, essa quadra. Agora, nós não sabemos praticar que trabalha assim, né? Agora, mim não sabe, porque na Corsau, lá nós estamos falando com moção de desejo, na Corsau, moção não te queda llenar, filmar, a ver, demi cash, mas é para o portrait, caminho que vai ser refit, para entregar coisas do passado, como chegou, ao final, tu consegue desejo. Eu aconselho a representar de reunião último aqui, moção que a Bini de uma mesa em 2014, pelo qual que iniciar a questão de algemene em Câmara. Minos na Holanda com esse trabalho. Se dá o caso, o parlamento passa uma moção, então o governo não cumpre com isso. Tem consequência na tia, Abosa? Sim, como que aqui na Holanda, se maneira moção não passa, o governo tem o dever de trabalhar ribanan. Aqui na Sina não por Biden cash e o barro. Pensei que é roupi importante. Se bom haya uma moção passa, para se uma moção passa, nós temos maneira para se manga voorbeeld de carro, moção que passa, carro tem que retirar. E tem que tomar sua consequência não, e tem que concluir para o mês de retirar. Então, assim não está aqui na Holanda, então maneira na Corsau, moção que passa, então você vem com gente, você sai faz left field, você sabe que a moção simplesmente um desejo e nota opdracht. Aqui na si, como vai vir, tem todo junto de respeito para a parte do parlamento. Hoje tem respeito para a função de toda a Câmara em Bissele. Correto. Sim. Aí, a banda de Corsau, o que nós temos de de imprensa? Me está por nós escutar dois para eu. Não, me está por dois para eu. É mais importante tá já o QR Code vai começar a ficar mesmo com um style conosco aqui na, depois o drink lugar na, o mês ter tempo QR Code, maneira de compreender. Então, fiesta Dias do Sur, maneira aqui na. Tem teste voor je toegang, wanneer je dan também tem isso aí? Você não volge tour, pero me imagina que se você pedir QR Code, dus logo me se propone teste na disposição de estar com não a vacuna ainda, agora se não escuta e participa, inicie é grátis maneira aqui não. Sim, Amém. Sim, não escuta. E não sabe sobre que base nesse momento aí, de que a gente é discussão de landen pakket também a bini, dus we escuta knops e escuta senhor quizás, pero não vai. Não há me assistente do comi. Não há me assistente? Comida tanto. Bisa kumbai tanto. Do comida na vez? Não? Sim, pero esse seguro de custo que me puder atirar aqui sim, passou esse a secretaria de imprensa em sua totalidade, de mesmo se knops mas tanto passou nós estava de base que sei lá e fundo cubo que me di me puder seguro parte aqui se também tá de uma mesa para explicar não sei nem aqui da aqui banda nem no vai aí a banda não para o que trata. Zeg het beraad que queda da me ordem schrijft de Jesus para honor, dus se compreender também que é lógico, se fiesta tem que acabar Jesus ele não tem que correr a casa e também não tem que remover ser lugar, dus Jesus abrir honor para me 5 de março lugar. Sim. Messi, sinceramente, what's the not de toque de queda, não? Então, exatamente. Mas eu vou ser a tur lugar onde Jesus maneira aqui não. Pero hong, então bom dia, mas toque de queda assim, não de toque de queda de honor para me dar 5 para compreender. Verdade, toque de queda significa que verdade por não botar de bacai, etc. Mas pisar solamente lugar na terceira maneira não está aqui na Jerusalém. Então aqui não tem ainda a minha seguir, mas ainda tem na mesa é regra de Jerusalém. So, anto fiesta não está começando que mais trampang mesa hoje aqui. Até 4 da tarde, 6 da tarde, fiesta, piquenique, não dia assim, vai piquenique, mano. Sendo não chega num momento que solo da bater pão que me digo, pode sair casa tranquilo, olha na que numa que de fone da no bom dia sol de noite.
Ja. Dus, Exatamente, coisa. kung abay ko direksyon ng paku Prime Minister di ba social media, ba tumano to tigil sa ginang? Di como eu vou entregar com você? Fazer o batu manuta, pensei vou funcar. Mamila mahanya dos app, então ainda bisa que custa para ainda pouco foi ordem. Iko te custa para poder nós direcionar. Não, negativo não tem problema, pero nós direcionar ofensivo contra de nos mandatário, não há bo porta crítico, bo porta bisa lo que bo que bisa, pero bisa de uma forma não ofensivo. Esse é o qual que a mita pulba na boca pe. Bota mira que é coisa maneira cosco minta reconhecendo que tá é mesmo certo na mesa criticando, osa. Esta que dá para felo para sobrar. Esse aí que para durante a hora aqui na momento na aqui tinha less 40 ecos. Dus ela passa acaba, nós está dentro acaba, já. Bom, não pode assim machang mais. Pero sim, less verige, agora quando eu me contava história na bonita, primitivo cos, sim, less para outro biabo não volve cair dentro. Então, esse aí tá para sobre a hora aqui, a luz da você expressava somente de forma aí contra o mandatário não explicitamente, pero já de outra banda a alertar você que coisa não entendo você com nota real, com nota de fantasia, pero já você tá querendo escolher para escutar não e a ver que o resultado que tá mentira não tá você tá rabia e ofender não, que coisa também não tá bom, você como é não obrigamos a Siginan, tá bom, mesmo Siginan e querem a mentira, não. Tu respeito para tu rende. Agora, demais você já há também tem uma reunião do parlamento de entre outros de colonização, então também não me tenho visto que sei se a mim não pode seguir, mas tu manota sigo é comissão, uma comissão light também o aqui me deve saber ver se eu já me tenho abrir a hora aí, aqui na hora assim aqui. E comissão que o colega Tico também tem olha me tô aqui World Agent of Light na vai parlamento para entregar carta sim também mira para começar a tratar sobre decolonização de caso que consome daquele oficina de Israel permitir-nos bisa nós tem que wankelig de informação aqui para nós poder seguir depois para eu pero tabata é tópico aqui da mesa do parlamento e também é tópico de HNO que me mas gente sabe passar contato de desenvolvimento de reunião do parlamento nós mira onde problema na direcionar se que nós seguindo tabata já nós calmas da bisa de nos live ora com o menino que nós estava trabalhando. Logo não é assim, roupa remarcável tá com o mesmo momento que esse agora está em problema de colonialismo ou ponto de colonialismo da hora tratar na Corsol é algo que tá agora atender também mesmo momento na aqui na Holanda do senhor Knopf estava tratando as palavras e a para que no diferente ponto com a meta bisa com que vai bem toch na research na toch na abai has na estúdio na para por a bem papel de de tweede kamer awe e maneira Silvana acaba de bisa com eigenlijk Mr. Bij has ikos bespreekbaar en eigenlijk misschien introduceerd aan mijn school. Non ha zo of de aan de isla na de so, pero aquí también na Holanda. Pero meneer Trump sabe algo também muito importante. E saco joven ele não está contento comigo, pero nós me se vai contar a história de tu la maneira eta e a história real de esclavitud. Sim, mas tem de pido. Cinco racie, nos cinco ador, entrevista boso erlak, e também assim tem que louco. Sim, matende pide que nós também mencionei que nós temos como se conta a história real entre outros de tudo ele mencionei. A mim também tá mais interessante, a mim tá mais franco mesmo, é ponto na aqui. A mim não tem conhecimento assim na Vasco de tópico na aqui. Pensei mesmo já também me evitar na comentar, porque lo que começar é parte na general. É parte da causa de missa. É parte da que sempre nos atende. Sim, caminho que também suena na minha missa, mesmo tem mesmo cara na amigo conhecer de sempre que missa mesmo gosta. Porque nós chiquito tem mesmo cara da missa tal del costal. O tempo pode ser abrir dois caras de bem, pero é verdade que da mesmo coisa, pero ultimamente se vai ver o mês de ecos, mas também nota que a história não tá
completamente maneira de agora o todo tempo. Sim, mita sindi que eu me massa então possa tu vala que ia mas começar a comprar programa de Tico, caminha com Marlon de Gala essa papia, Marlon cortou algum parte de história que me diz, ei, isso aqui também tem, e pide aqui me tava sair de, dus ame que encorajar nós ainda não para o aqui programa não Tico da presidente último dia na aqui, passou bota assim seguro o final, anto cria bom mesmo pensamento, nós trabalhamos para donar informação. Tem que escutar tudo caminha, então para compreender que a coisa tem cada outro. Então, passou a me bisabo, assim é costa. Escuta, para bom ganhar boa informação que você deseja. Maneira, remarque, nota nada que me coisa negativo bedoeld. Maneira, remarque que Ulana também tem que contar a história que quando a hasi do passado e horta na nosso país, não que a nosso país de welvaardig. Se não sigue história bom, então ora nós lo saco no Holanda plunder Corsau. A espanhola a plunder Corsau, depois inglês na Holanda binte de laster. Holanda binte de laster. Des ora lugar de plunder caba. Pero ya nos nota para que tu hopi bia, pues nos tem Holanda ta es nos colonizador, nos te queda colonizador por Holanda ta tem outro não, se gerar não mata não sendo não se engana não mata a mim também aí me tá seguir volta programa já interessante me tá seguir volta programa não aqui todo dia não comi por contigo te apresentar assim me pocinha mais e me tá seguir ponto também não mas realmente me que seguir sim mais de costa aqui onde costa eu via com a mim tá bicho eu via ora bobisame com por exemplo Holanda A of espanhol A of inglês nang A mita bisa isso nang si tuis mes bisa mi botin gosi A si mes A tá passou a mita bata aqui ja dat ook ja so a mita bata aqui nós mes vida mais autocrítica nós mes vida nós debilidade mais pone dedo riba e debilidade nang aí então sini hasi nós mes mais forte também então vez mais me não conhecer a história mas ele tá e pedindo como assim na escola quando estava também chapa so ele é que como aí na escola me tem docente que tá mais acredito mesmo então tu lês me tem que vai consequentemente tá e pedindo a missa que mende me nota vai discutir a coisa aqui passou me nota dominar em matéria o bem como se papo de política papo de referendum papo de situação de infração papo tudo gosta aí nós tá conversar vai deep pero mi nota misi ku topiko kun a mi nota domina que me tem urumama weku a studia e a has master de história de Island ela para que mas tanto na Bonaire pela Michiku Corsol também e me está ensinando o DJ ela has na Universidade de Amsterdam de Utrecht ela gradua ela fez master de história ela has também sua tese a base de história de Bonaire e ela pensei me tigi me tá sahopi timpari também como tá papo com né aí me tá ganhando também certo documento não como que dá wow ok isso vou ter que dar também a maneira esse aí não da visa esse aí me não atende então assim a base de ser algum coisa me tá bem está verdade me mesmo é hopi dentro porque eu me quero que se não está é verdade então eu ora nós por agora liberar de verdade da nossa mente para sombra como vai vir escuchando história não tem que bepercar ou corromper você cria perspectiva de momento que não está quadra com a realidade e você vai actuar assim e viva assim então se comida e aceita problema da comunidade de Corsol realmente seguro me tá querer que mas não seguir buscar mas não seguir ganhar então mais claro também mais saber nos vida mas me dá com hora a chega Sì, però mira você tra 30 sala back. No, mi tampoco mira no você 30 sala. E bosaku hoje não que está tareira. Mas meu amigo bom, você tá, mas dubidar mesmo que você de sabe da câmbia. Sim. Mas dubidar mesmo. Tá tinha hora bota faia e update e tinha hora para botar basic assim outro tipo de notícia. Você tá pondo que bota faia é tipo de update aí.
Pero quem vai querer comer esta tinha? A senhora não quer me? Kadichi? Sim. No, Kadichi ba mas dia ata outro sim. senhora senhora tá voorzitter en toe is aqui tá aan vervang. Is meneer de VVD, aan PVV aqui. PVV, sim. Ok. Quando a informação aqui, banda? Da maneira como está escutando, da maneira também tem um governo pronto. Sim, me cabe sim ter coisa. Está ali com a visa, decía, queremos voorzitter bij 30, me mira, moet ik dirigir gente na sala e para querer voorzitter bij 30. Sim, andando aí. Nota de força, sim. Não, mira. Boa que bom, cara, bom. A mim tem do Ajax aqui, Pedro. Nee, não tem. Daarbij Sinta, Sinta quer com a opinião da Renudam, mira, e vrouw die que me conseguiu ter um tigre hobby Peter, não? Is um die kwainan? Ai, te conheço metro bem. Sim, é um queixal aqui. Sim. Van het kabinet, het woord is aan de staatssecretaris. Bang, ga je weg. Dank aan de inbreng van de leden in tweede termijn. Ik heb nog een aantal vragen die aan mij gesteld zijn. Die zou ik als eerste willen beantwoorden voordat ik kom tot een beoordeling van de moties, voorzitter. De heer Seder vroeg of er een brief kan komen over de subsidie voor energie voor de BES. Wat dat allemaal zou gaan kosten, zodat hij dat kan gebruiken bij de begrotingsbehandeling van EZK. Ik zal uw vraag graag doorgeleiden naar het ministerie van EZK, zodat u met verzoek aan hen om u voor de begrotingsbehandeling daarover te informeren. Naar aanleiding van de 3 miljoen van het Rode Kruis, waar mevrouw Simons en mevrouw Wuiten naar vroegen, kan ik u melden dat het inderdaad zo is dat op basis van de begroting er nog een bedrag van 3,5 miljoen over is van die subsidie aan noodhulp die aan het Rode Kruis verstrekt is. Ik heb eerder aangegeven, het Rode Kruis wil niet doorgaan met de continuering van die noodhulp, omdat zij dat niet als hun taak zien. Daarmee is dat project beëindigd. Hebben wij die verantwoordelijkheid met de landen overgenomen. Uiteindelijk gaan de landen dat nu zelf doen. En de algemene kabinetslijn is bij deze initiatieven en subsidies van coronamiddelen dat alles wat niet uitgegeven wordt op basis van de begroting terugvloeit naar de Rijkskas, naar de schatkist. En dat geldt dus ook voor deze. Dus er is geen mogelijkheid om hier een uitzondering voor te vragen. Dus dat vloeit terug naar het ministerie van Financiën. Dan de vraag van mevrouw Wuiten over de status van de motie Eusutok. U vroeg letterlijk, kan die pending blijven? Nou, het dictum was dat de regeringscommissaris zou worden aangespoord in overleg een goede tijdtabel op te stellen. Dat is zij ook aan het doen. Daarmee is, en ook het verzoek wat ik aan haar gedaan heb met de motie in de hand, is ook uitgevoerd. En ik ga er ook van uit dat er snel door eilandsraad en regeringscommissaris met naar aanleiding van een overleg wat ze samen zullen hebben, die goede tijdtabel gaat komen. Dus ik beschouw toch deze motie als afgedaan. Daarmee is die goede tijdtabel nog niet, maar die is onderweg. Mevrouw De Vries heeft gevraagd naar de status van Bonaire International Airport. En de veiligheidsissues die daar mogelijk zouden spelen. Het is zo dat de inspectie Leefomgeving en Transport toezicht houdt op de veiligheid van de luchthaven. Er zijn, heb ik mij laten vertellen, inderdaad wat veiligheidsissues geconstateerd. Bijvoorbeeld over de opstelplaats van vliegtuigen. Het is in eerste instantie aan de airport zelf en het openbaar lichaam om de tekortkomingen aan te pakken. Mocht u daar verder nog vragen over willen hebben, dan zou ik die willen doorgeleiden naar het ministerie van INW en om u daarover te informeren. Dus als ik zie u knikken, dan stel ik voor dat we dat doen. Ja, de vraag over landbouw. Ik begrijp ze heel goed, want ze spelen al een aantal jaren. En mevrouw De Vries zegt van ja, kan dat niet wat sneller? Want het duurt allemaal zo lang. Ja, het punt is dat er heel veel kansen liggen en dat het soms even duurt. En zeker corona heeft ook niet bij geholpen om een aantal van die projecten op gang te brengen. En toch worden er stappen gezet. Op dit moment is er ook een projectleider op Bonaire bij de dienst LVV in ontwikkeling, aan de slag. Wordt er getraind, wordt er geproduceerd. Het is kleinschalig, het is stap voor stap, dat wel.
Maar het is, en op zich juich ik dat ook toe, want ik denk niet dat hele grote schaalsprongen in één keer de oplossing gaan brengen. Maar het is ook best uitdagend af en toe. Dat heeft te maken met kennis, et cetera. Dus ik zal in ieder geval uw cri de coeur ook doorgeleiden aan een collega van LNV, waarvan ik ook weet dat zij op dezelfde manier er tegenaan kijkt. En ook in de contacten die wij hebben met het openbaar lichaam zullen we ook in het kader van het bestuursakkoord Bonaire blijven aansporen om op dit punt voortgang te maken. Dan de moties, voorzitter. Allereerst de motie. Ik dacht van... dat er ook nog een vraag was van mevrouw Simons in zaken het Rode Kruis. Dat u daarop zou terugkomen. Oh, dat is volledig gedaan. Oké, u continueert. Ja. Zelfs mee begonnen, voorzitter. De motie over de afronding van het decolonisatieproces. Ik moet deze motie ontraden, voorzitter. Zelfbeschikking betekent dat de landen daar zelf over beschikken. En het zou hoogst ongepast zijn om hier in een overleg op aan te dringen dan wel een zodanig overleg te initiëren. En ik denk ook niet dat het constructief is in het licht van de inleiding zoals ik die zojuist gehouden heb over hoe ik aankijk tegen de samenwerking en verhoudingen binnen het Koninkrijk. Wat onverlet laat dat de motie van Raak, zoals eerder gezegd, gewoon wordt opgepakt, wordt in gang gezet. En dat gaat over hoe gaan we met elkaar om binnen het Koninkrijk en hoe zitten die verhoudingen nu in elkaar. Maar deze motie moet ik ontraden, voorzitter. Dan de motie van mevrouw De Vries. Over de incidentele investeringen. Dat daar ook gekeken moet worden naar de structurele uitgaven en dat dat nadrukkelijker meegewogen moet worden. Nou, ik heb eerder al aangegeven dat ik de kritiek van de Rekenkamer op dit punt deel. Dat betekent ook dat ik het oordeel over deze motie aan de Kamer kan laten. Motie nummer 3 van mevrouw De Vries. Over de financiële situatie, het financieel beheer, beter gezegd, op Bonaire en Sint-Eustatius. Daar is nog veel te verbeteren. Ik ben dat met haar eens. Dat is overigens een proces wat gewoon enige tijd in beslag neemt en waar we ook bovenop zitten. Maar ik beschouw deze motie ook als in zekere zin een steun in de rug voor de zaken die we aan het doen zijn en kan hem daarom oordeel Kamer geven. De motie op stuk nummer 4 van mevrouw Wuit, mevrouw Van den Berg, de heer Seder en mevrouw De Vries over het verhogen van de uitkeringen en het minimumloon op Bonaire en Saba per 1 januari 2022. Ik heb eerder in het debat al aangegeven, voorzitter, dat hier niet iemand staat die tegenover de Kamer staat op dit punt. Integendeel. Ik ben van mening, was van mening dat we stap voor stap dat sociaal minimum moeten verhogen. Tegen de achtergrond dat we ook naar de kosten moeten kijken. Het is natuurlijk ook aan een nieuw kabinet om in de volgende fase daar invulling aan te geven. Maar ik zie deze motie toch als een steun in de rug voor de stappen die de afgelopen tijd gezet zijn. En vooral ook de stappen die nog gezet moeten worden. Dus ik kan het oordeel daarvoor aan de Kamer laten. Waarbij ik er dan van uitga, want dat is natuurlijk wel makkelijk gezegd van mijn zijde, dat bij de begroting van SZW door middel van een amendement van een deugdelijke dekking wordt voorzien. De motie op stuk nummer 5 van mevrouw Wuiten, waarin de regering verzocht wordt om te verkennen onder welke randvoorwaarden dienstverlening van cultuur en ondernemen open kan worden gesteld voor Curaçao, Aruba en Sint Maarten. Kan ik zeggen dat de cultuursector een belangrijke rol speelt, ook in de diversificatie van de economie. Er zijn ook al tal van initiatieven overgenomen. Dus ik sta ook positief tegenover het verkennen van welke randvoorwaarden open kunnen worden gesteld. Het raakt echter wel het beleidsterrein van de collega van OCMW. Dus mijn voorstel zou zijn aan mevrouw Wuiten om deze motie aan te houden totdat die begroting is geweest en dan daarover te stemmen nadat ook de minister van OCW daar iets over heeft kunnen zeggen. Maar ik sta er zelf niet negatief tegenover. Ik kijk naar u, want er wordt gesuggereerd dat u de motie aanhoudt. Dus dan is het aan u de vraag of u hem daadwerkelijk aanhoudt of niet. Dat hoeft niet, maar ja, dat is het Kamerlidmaatschap. Ja, ik ben aan het leren en aan het verkennen. En u houdt me bij de les. Voorzitter, ik heb tot nu toe begrepen dat in ieder geval, we hebben het voorgelegd aan de minister van de OCW. En daar is steun voor. Dus vandaar dat ik hem eigenlijk door zou willen zetten als dat op deze manier zou kunnen.
Nou, u gaat over de We hebben ook voorgelegd aan de minister en ook inderdaad aan de staatssecretaris voor een oordeelkamer. Ik sta er heel sympathiek tegenover. Dus, ja, want het heeft inderdaad met die economische diversificatie te maken. Mag ik hem doorzetten? Nou, dan blijft hij gewoon gehandhaafd. Ik nog wel even het oordeel horen van de staatssecretaris. Ja, ik had het voorstel om aan te houden. En ik ben normaal, als je dan de motie niet aanhoudt, dan moet je hem ontraden. Dat vind ik wel zwaar in deze situatie, omdat ik sympathiek sta ten opzichte van de motie. En als u zegt dat de minister van OCW al akkoord is, dan wie ben ik dan om dan hier deze motie te ontraden? Dus, Mevrouw Buiten? Ik krijg een hele goede tip van collega, dat ik het oordeel nog eventjes bevestigd krijg voor de stemmingen. Kan dat? Ja, dat lijkt mij het meest zuivere, eerlijk gezegd. Ja. Het oordeel van de minister van OCW. Dan motie op stuk nummer 6 over klimaat en duurzaamheid. Belangrijk onderwerp. En daarvan vraagt mevrouw Wuiten om dat gezamenlijk op te pakken in het Koninkrijk. En om dat ook te agenderen voor het premiersoverleg. Het lijkt mij goed dat dit onderwerp besproken wordt op koninkrijksniveau. De vraag is even of het premiersoverleg het meest aangelegen daarbij is. Die kanttekening wil ik even maken, want ik kan me ook voorstellen dat de meest betrokken bewindslieden van de landen hiervoor eerst om tafel gaan zitten. Maar ik kan het oordeel over deze motie aan de Kamer overlaten. Dan motie op stuk nummer 7 van mevrouw Kuijken, waarin zij eigenlijk min of meer hetzelfde verzoekt als de motie, wat was het op stuk nummer 4 van mevrouw Wuiten. Alleen zij ook al aangaf in het debat dat ze daar een andere dekking voor heeft. En dat is nou precies de reden dat, alhoewel deze motie sympathiek is, en zeker ook, laat ik zeggen, op dezelfde sympathie van mij kan rekenen qua doelstelling, dat de dekking, even los van het feit dat dat buiten de begroting van KR valt, maar dat geldt ook voor uw motie, dat die dekking incidenteel is en dat ik daarom deze motie moet ontraden. Dan de motie op stuk nummer 8 van mevrouw Van den Berg, Seder, Buiten en de Vries. Over compenserende maatregelen voor de gestegen energieprijzen in Europees Nederland, Bonaire, Sint-Eustatius en Saba. Om dat mee te laten lopen bij de uitwerking van deze maatregelen op een vergelijkbare wijze zoals dat met de coronasteun gebeurd is. Ja, we hebben het zojuist in het debat aan orde gehad. De kosten zijn echt een probleem, de kostenkant. En het lijkt me daarom volstrekt in de reden liggen dat in die discussie die op dit moment gevoerd wordt ook dit wordt meegenomen. Dus ook om die reden kan ik het oordeel over deze motie aan de Kamer laten. De motie over agrarisch onderwijsplan. Daarvan zou ik het volgende willen zeggen. Ik ben het eens met wat er in die motie staat. Ten aanzien van de overwegingen en de doelstellingen. Diversificatie van economie, daar hebben we het eerder over gehad. En er zijn natuurlijk ook wel alternatieve regelingen om start-ups mogelijk te maken via credits. Maar het deel van de motie wat ingaat op de ontwikkeling van een agrarisch onderwijsplan voor het primaire onderwijs op de BES, dat raakt het beleidsterrein van de collega van de minister van OCW. Tenzij mevrouw Van den Berg nu zegt dat zij ook gehoord heeft dat de minister van OCW hier positief tegenover staat. Maar anders zou ik u willen verzoeken om deze motie ook aan te houden. En dat oordeel dan te vragen. Mevrouw Van den Berg knikt ja, daarmee is motie op stuk nummer 9, motie Van den Berg CS aangehouden. Motie op stuk nummer 10. Waarin de regering verzocht wordt de steun aan grensbewaking van Aruba en Curaçao voorwaardelijk te maken aan het stoppen van mensenrechtsschendingen en het bieden van toegang tot een asielprocedure in lijn met het VN-vluchtelingenverdrag. Ja, deze motie moet ik ontraden, omdat er toch een aantal veronderstellingen in staan die niet juist zijn. 1, de Nederlandse diensten zijn niet verantwoordelijk voor en treden niet in de uitvoering van het vreemdelingenbeleid van de landen. Dat is een autonome landsaangelegenheid. 2, dat het uitgangspunt van de Nederlandse steun juist altijd is geweest om bij de gever en ontvanger een goed werkende vreemdelingenketen te realiseren. Die voldoet aan internationale verdragen en regelingen. En de Nederlandse steun draagt dan ook niet bij aan vermeende mensenrechtenschendingen. Ten derde, Curaçao is niet aangesloten bij het VN-vluchtelingenverdrag. Het is aan Curaçao om te bepalen of het hierbij aan wil sluiten of niet. En dat mensenrechten moeten worden nageleefd staat buiten kijf. En in de ondersteuning die Nederland biedt en in gesprekken die er zijn tussen Nederland en Aruba en Curaçao vragen we aandacht voor het op orde brengen van het vreemdelingenbeleid. Dus alhoewel de gedachte sympathiek is, moet ik deze motie vanwege de formulering ontraden.
Dan motie op stuk nummer 11 over BSM voor Caribische studenten. Ja, dat is een probleem wat al langer speelt, wat ik ook onderken. Ik zie deze motie ook eigenlijk meer als steun in de rug dan als een voorstel om het beleid te wijzigen. U weet ook dat ik voornemens ben om de BSM daarin te voeren. Alleen dat vergt een wetgevingstraject wat gewoon enige tijd in beslag neemt. Dus snelle oplossingen zijn er hier niet. Maar ik zie het maar als steun in de rug en kan daarom het oordeel over deze motie aan de Kamer laten. Dan de heer Seder, een motie op stuk nummer 12, waarin de regering verzocht wordt om in de aanloop naar de herziening van het Memorandum of Understanding te bezien hoe de signalering en aanpak van mensenhandel en de opvang van slachtoffers kan worden verbeterd. En hierbij de nationale rapporteur een eventuele uitbreiding van dienstmandaat te betrekken. Ik ben al in de beantwoording van de vragen ingegaan op dat mandaat van die nationale rapporteur. En de herziening van het MOU, de opvang van slachtoffers en een eventuele uitbreiding van het mandaat van de nationale rapporteur in Caribisch Nederland ligt op het terrein van de staatssecretaris van Justitie en Veiligheid. Er vindt op dit moment een evaluatie plaats van het instituut Nationaal Rapporteur. Deze wordt eerste kwartaal volgend jaar afgerond. Dat lijkt mij een overzienbare termijn. Dus mijn verzoek zou zijn om de motie aan te houden. Heer Seder. Ja, voorzitter, mevrouw Wuiten die heeft mij geïnspireerd. Zou ik hem niet kunnen doorzetten en eigenlijk een appreciatie van het kabinet kunnen krijgen? Want ik denk dat niemand hier tegen kan zijn. En dan hoef ik ook niet bij het debat van de JNV te zijn. Ja, dat lijkt me geen probleem, voorzitter, om een appreciatie te vragen. Maar dan, ja goed, het antwoord zal wellicht leiden. We nemen het mee in de evaluatie en daarna hoort u dat, zoiets. Maar dat is aan de staatssecretaris van JNV. Het is een nieuw stijlfiguur. Om appreciatie van het hele kabinet te vragen, maar het kan. Het zal iets met de coördinerende rol te maken hebben, denk ik. Het is populair vandaag in het debat ook uitdrukkelijk aan de orde gekomen. Dan motie op stuk nummer 13 van mevrouw Koekoek, waarin de regering verzocht wordt om ondersteuning te bieden aan het maatschappelijk middenveld ten einde de mensenrechtsschendingen te bestrijden. En de regering verzocht wordt om de benodigde technische assistentie, ervaring en expertise in te zetten om Curaçao te assisteren bij de aanpak van bovenstaande problematiek. Nou, het kabinet geeft al uitvoering aan deze motie daar waar het gaat om de assistentie. Op de begroting van JNV is er 3,6 miljoen vrijgemaakt voor het optimaliseren van de vreemdelingenketen in Curaçao. Dit is ook naar aanleiding van het bijstandsverzoek wat Curaçao zelf gedaan heeft in 2019. Er zijn diverse projecten met betrokkenheid van IND, de dienst terugkeer en vertrek en de Marche C in de afgelopen periode uitgevoerd en nog steeds in uitvoering. En er wordt vanuit Nederland gewerkt aan een vervolg op de documenttraining, verdiepingscursussen, artikel 3 EVRM en de bijstand in hoor- en beslisprocedures. Dus voor dat deel van de motie doen we al. En ten aanzien van het versterken van het maatschappelijk middenveld in Curaçao is wat mij betreft echt een verantwoordelijkheid van het land Curaçao zelf. Daar moeten wij ons niet als Nederland in gaan mengen. Ik zie dat echt als een opdracht of een taak van de autoriteiten in Curaçao. Dus ik moet deze motie ontraden. Dan de motie op stuk nummer 14 van mevrouw Koekoek, waarin eigenlijk verzocht wordt om, nou ja, niet alleen wat ik nu gedaan heb mondeling, maar ook schriftelijk te reageren op het rapport. Ja, ik kan u toezeggen om dat te doen, dus ik kan het oordeel over deze motie aan de Kamer laten. Dan mevrouw Simons op stuk nummer 15, waarin zij verzoekt om de liquiditeitssteun, om te kijken of de liquiditeitssteun kan worden kwijtgescholden. Nou, op dit moment worden al die liquiditeitsleningen tegen 0% rente verstrekt en hoeven de landen niet af te lossen. Dus het zorgt niet voor extra druk op de begroting op dit moment. De aflossingsverplichtingen die voortvloeien uit die liquiditeitssteun, die worden afgestemd op de financiële draagkracht. Dus we gaan niet overstretchen om nu te vragen om iets terug te betalen wat de landen op dit moment nog niet kunnen. Zoals gezegd zijn we bezig, ambtelijk gezien, met gesprekken met de landen om te kijken hoe we nu verder gaan. Ik wil die gesprekken daar niet mee belasten op enige wijze. Ik wil gewoon met de landen eerst dat gesprek kunnen voeren. En het zal uiteindelijk aan de volgende kabinet zijn om definitieve afspraken te maken met de landen over hoe hier mee om te gaan. Dus ik moet de motie om die reden ontraden. Dan de motie op stuk nummer 16, waarin de regering verzocht wordt om gezien de noodsituatie van de mensen in armoede de onafhankelijke landen, moet overigens zijn de autonome landen, dus altijd onafhankelijk is iets anders, staatsrechtelijk gezien. Het bekostigen van de noodzakelijke humanitaire hulp in ieder geval in 2022 te blijven financieren en de basislevensbehoeften voor iedereen op de eilanden te garanderen.
Ja, dat treedt echt zeg maar in de verantwoordelijkheid van de landen zelf. Dus wat we hier, als het gaat om juist om die basisbehoeften, juist om die sociale voorzieningen, dat is een landsverantwoordelijkheid. De landen hebben wel de mogelijkheid om op dit moment via de liquiditeitssteun tegen 0% rente te lenen. Maar we hebben afgesproken dat wij de acute voedselhulp, de noodhulp, omdat die ook gerelateerd was aan de acute noodsituatie, dat we die beëindigen. En dat wil niet zeggen dat er geen behoefte meer is aan ondersteuning. Die kunnen we ook leveren, maar het wordt nu wel een landsverantwoordelijkheid. En via de liquiditeitssteun kunnen de landen dat nog steeds zelf financieren. Dat hangt ook per land af hoe men dat wil doen. Dus daarom moet ik deze motie ontraden. Mevrouw Simons. Dank u, voorzitter. Ja, de motie is natuurlijk ingediend met de hoop dat we de landen niet extra belasten vanuit die liquiditeitssteun. En ik waardeer ook dat de staatssecretaris steeds benadrukt dat er 0% rente gevraagd wordt over deze leningen. Maar het zijn wel leningen. Het geld moet terug. En de structurele problemen op de eilanden zijn niet binnen 1, 2, 3, 4 of 5 jaar opgelost. Dus hoe dan ook legt dat een druk op de begroting van de landen. Ik waardeer ook, voorzitter, wil ik toch even zeggen dat de staatssecretaris respect heeft voor de autonomie van de landen en zegt ik wil niet treden in dat wat hun verantwoordelijkheid is. De motie is ingediend om te kijken wat we nog wel kunnen doen naast de liquiditeitssteun die uiteindelijk gewoon een lening is, 0% rente of niet. Ja. Nee, maar ik versta de vraag heel goed van mevrouw Simons, omdat kijk, als er nood aan de man is, of vrouw, mag ik even zeggen, maar dat is het spreekwoord nu eenmaal, dan helpen we. Dus die noodhulp, zowel medische noodhulp als voedselhulp, hebben wij als gift aan de landen beschikbaar gesteld. Dat heeft zeg maar ruim een jaar geduurd, bijna 1,5 jaar totaal. En we hebben vroegtijdig aangekondigd dat gezien de economie weer aantrekken, dat de landen ook weer meer inkomsten krijgen, dat uiteindelijk natuurlijk dan steeds minder nood wordt en meer structurele sociale voorzieningen. Bijzondere bijstand, of hoe je het ook wil noemen in de landen. Daar hebben we met de landen ook afspraken over gemaakt. Dus er is geen discussie als er echt nood is dat we bijstaan. Maar nu zullen de landen dat tegen hele gunstige condities kunnen financieren, als daar behoefte aan is. Dat is een keuze aan de landen. Daar moeten wij niet in willen treden. En het is waar, mevrouw Simons heeft gelijk. Daarmee loopt natuurlijk de schuld op. En dat raakt ook aan de eerdere motie van u die ik helaas moest ontraden. Maar waarover we natuurlijk nog TCT met de landen in gesprek gaan. Dus dat realiseer ik me heel goed. Alleen we moeten wel een onderscheid maken tussen acute noodhulp in de vorm van giften. En zeg maar sociale voorzieningen, vangnetvoorzieningen die de landen moeten organiseren voor hun eigen mensen. Voorzitter, ik vraag eigenlijk, omdat ik toch wat moeite heb met de differentiatie tussen acute noodhulp, terwijl er eigenlijk sprake is van structurele nood. Er is gewoon nood. En die is weliswaar niet acuut vanwege een natuurramp, maar het is structureel en het is echte grote nood. Dus mijn vraag is, wat zou de staatssecretaris voorstellen als ik op zoek ben naar een oplossing die de structurele nood respecteert en die dus niet ingrijpt op de leningen waarmee schulden nou eenmaal oplopen? Ja, ons voorstel, en maakt ook onderdeel uit van de afspraken met de landen en de landspakketten, is om ook de sociale voorzieningen, en dan hebben we het over die voorzieningen voor mensen die een laag inkomen hebben, om die op peil te brengen. Dat verschilt per land wat daarin geregeld is. Daar kun je ook niet alle 3 landen precies op een rijtje zetten. Maar dat maakt onderdeel uit van die landspakketten. En als ik het heb over het bestrijden van ongelijkheid en over het verschil tussen arm en rijk kleiner maken, heb ik eerder in het debat ook aangegeven dat ik het onze plicht vind om ook de landen erop te wijzen om dat structureel te regelen. En u heeft helemaal gelijk, dat is niet iets van de korte adem, dat is van de langere termijn. Maar dat moet je nu wel gaan implementeren als land. Want de armoede, ook al zouden we nog een half jaar doorgaan of een jaar doorgaan, dan is die armoede op sommige plekken ook nog steeds niet opgelost. En dat heeft te maken met je hele sociaal-economische structuur. Opleidingen, kansen bieden aan mensen op een arbeidsmarkt, economische ontwikkeling, et cetera, et cetera. En dat is dus echt een landsaangelegenheid, daar willen wij graag bij helpen. En dat COHO en die landspakketten kunnen daar een belangrijke rol in spelen. Dus dat zie ik als oplossing om dit probleem, wat echt nog niet op de korte termijn is opgelost, daar zijn we het over eens, om dat aan te pakken. Afrondend, oh nee, was klaar. Heel mooi. Motie 17 nog, dank u wel. Motie 17, die motie verzoekt de regering om meer ruimte in de begroting vrij te maken voor het opgraven, uitbreiden en archiveren van verhalen over vrijheidsstrijders en verzetshelden tegen het Nederlandse koloniale bewind. En dergelijk onderzoek uit te besteden aan repressieve organisaties uit Caribisch Nederland en organisaties zoals de Black Archives. Ja, dat is een motie die... Daar heb ik in mijn inleiding al iets over gezegd, hoe belangrijk ik dit vind.
Maar dit is wel een motie waarvan ik mevrouw Simons zou willen vragen om die aan te houden. Ja, dat is wederom de begroting van OCW, want dat valt echt onder de minister van OCW. En we kunnen natuurlijk dezelfde techniek toepassen dat we aan de voorkant al vragen wat zij daarvan vindt. Maar ik ben op dit moment niet in de positie om daar iets van te vinden. Dus als u hem aanhoudt tot de begrotingsbehandeling van OCW en daarna een stemming brengt, dan lijkt me dat de meest zuivere weg. Mevrouw Simons. Dat zal ik doen. Ik begrijp deze reactie van de staatssecretaris. Hoewel ik wel moeite heb met de gedachte dat de staatssecretaris er niets van vindt. Nou, sorry. Voorzitter, ik vind er wel iets van. Ik vind heel veel. Alleen ik sta hier niet als persoon. Ik sta hier als bewindspersoon. En mijn ministeriële verantwoordelijkheid reikt niet verder dan waar we hier over hebben. De begroting van Koninkrijksrelaties. Ik heb in mijn inleiding heel duidelijk aangegeven dat ik er wel degelijk iets van vind. Dat ik daar zelf ook ervaringen heb opgedaan. Maar ik vind het niet aan mij op dit moment in mijn formele positie om daar een oordeel over te vellen. Dus ik denk dat u voldoende hoort wat ik ervan vind. Een beetje. Ik kan genoegen nemen met dit antwoord, voorzitter, en zal de motie inderdaad via dezelfde constructie aanhouden, dan wel opnieuw indienen. Ja, motie op... Nee, is hij nou aangehouden? Ja, dan is hij aangehouden. Motie op stuk nummer 17, motie Simons-Koekoek aangehouden. Voorzitter, zou ik tot slot in mijn misschien wel laatste begrotingsbehandeling Koninkrijksrelaties, zoals mevrouw Kuijken gisteren zei, wie weet, van de mogelijkheid gebruik mogen maken om al die mensen te bedanken die dag in dag uit bezig zijn met het leven en welzijn van de mensen in de Caribische delen van het Koninkrijk. Om het leven van die mensen te verbeteren. En ik heb de afgelopen jaren bij mijn bezoeken aan meer dan 1000 mensen, het moet er echt veel meer dan 1000 zijn geweest, die ik gesproken en ontmoet heb, gezien wat voor helden er rondlopen op de eilanden en actief zijn. Ik denk aan Christina Hodges in de Dutch Quarter op Sint Maarten of Daisy Pinedo van de Shelter Rock Place of de mensen van de vrouwenopvang op Aruba. Maar ook de mensen in de zorg, het onderwijs, de rechtshandhaving. Veel onbekende helden heb ik mogen ontmoeten. En ik ben besmet geraakt met het virus. In dit geval het Caribische virus. Van warmte, familie, vriendschap. En ik ben van de mensen en de eilanden gaan houden omdat ik ze heb leren kennen. En ik denk dat dat ook in de richting van mevrouw Simons het verhaal is. Als je elkaar wil leren begrijpen, dan kun je elkaar ook waarderen. En ik beschouw dat als een groot voorrecht dat ik die ervaring heb mogen hebben de afgelopen jaren. En ik geef grif toe, mijn kijk op het Koninkrijk is veranderd en verrijkt. En ik wil al mijn ambtenaren, de bestuurders, de politie, waar ik mee heb samengewerkt, ook de leden van de Kamer, danken voor hun inzichten en betrokkenheid. Want dat is iets wat we allemaal gemeen hebben. En iedereen ook een boodschap meegeven. Werk samen, Ubuntu en respecteer elkaar. Maar ga stap voor stap door om de ongelijkheid en het onrecht te bestrijden. En de zo bevochten autonomie echt inhoud te geven. Serve the people, het was me een waar genoegen. Dank u wel. Dank u wel, mooie afsluiting. Dank aan de staatssecretaris voor zijn bijdrage. Wij stemmen over de diverse moties de eerste dinsdag na het herfstreces. En ik sluit de vergadering van 14 oktober. Sim, assim nós chegamos na final da reunião de Tweede Kamer. En dan komen we primeiro que a Câmara for primeiro comigo dentro de mesa ding. Nós sabemos nós com junto, samenwerken junto. Maar acaba de receber toda emoção com a submesa. Me te quero com mais de mais lugar na subir de nossa página. Assim a bocotina nacional nós põe costa aqui download nang bahanang modo ko bota hanya nang wad nang kana do file dem bo computer wad nang paso bo no máquina bo meski dia bota by time stage e costa aqui back o bolesan to compreender com costa takana neti nós banqueira de kinanang Sim, eu queria ter que me vai dar change para me cambiar de address anto pa base aqui nós te live or de eco at Sartre Valley que ainda a preparar para o relé de prensa do governo de Awe. So dan dank je voor seguir nós, dank je voor confiar nós, quando share e live aqui que nós acaba de apresentar na Bosnan. Segundo nós de único que apresentar essa aqui, assim aqui para nós ainda não podem. Segundo quando bom, se tem mais só de dispensa, minota hadei, pero que pedimos para bo share e live então assim nem as unitude por mira e compreender o que está passando. Nós estamos lutar no parlamento com Costa. Tem que dar tudo. Eu.
De versierde post is hier zo'n mooie brief van gladpapier.